En welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland, dames en heren. Leuk dat je erbij bent. Komen we 3 uur en ben in ieder geval met een soort muziek weer in het drok. Ik zo niet eens. Dag Ivo, hoi. Dag Willem. Komt het even verstoren? Ja, het is een rockabilly band, hè, dus dan ben ik er even bij. Dat was voor het wekker, hè? Ja, echt wel. Ja. Nou, mooi dat je erbij bent. Het muzikale dwarsplein van Friesland. Maar straks te gek een rockabilly band, maar we gaan nog volle meer. Hebe, Henk Wijngaard komt nog del. We eindigen met een speciaal concert van de Crooked, dat is een gitaarband. Ja, na je EP uit en die zullen ze eigenlijk gewoon integraal spelen. Dus we gaan een heel soort nieuwsgierige gasten. En Ivo Poelsma, meestal ga ik een praatje met Regina, maar die zegt weer voor. Het is zo'n lekkere chaotische dag hier. Ja, de meeste mensen weten net wat een plopkap is, maar dat is zo'n ding op een microfoon. Want als dat er net op is, dan plop, plop, plop als praat. Dus dat doet iets mooi. Maar en elke omroep heeft zijn eigen plopkap. En wij van Omroep Friesland hebben de mooiste plopkappen van Nederland. Ja. Maar dan is ook een hele rare hoekige plopkap op die microfoon. En er zit GLD op. Wat is dat, jong? Van Gelderland. Hoe komt het erom? Nou, dat verknalt snel. Uw geintje van een beetje. We zoen het onopgemerkt man. Dus de ene oer deze. En dan de ooroer van Friesland. En als je dat het niet opvalt. Maar leuk, dat is de cliffhanger. Dat is een spoiler die je hebt. Nee, maar dat... Dankjewel, Ivo. Nee, Willem, nee, dat is je muziekje. Of dat ik opvalt, maar dat valt verschrikkelijk op. Maar hoe mag dat net zeggen? Denk je er net uit? Mooi. Verschrikkelijk. Mooi. Blijf lekker heen. Lekker rustig hier. De extra wonderlijk programma. Wij doen net een publieksbeleid, dames en heren. Dus de ene week zit je 3, de andere week zit je 30. Soms eindigen we met 40 man hier. Dan krijg je nog wel een excursie. Dus het wordt je hartstikke druk. Het is lekker rustig. Als het zin had, kun je nog wel naar de studio komen. En als dit snijden morgen in de herhaling, don't go there. Because het is vrede met jou West. Hij vindt nog wat leuk muziek nice. Want had u uw plopkap geintje nog verpest. Ja, nee, heb ik net verpest. Nogmaals, je hem testen of dat opvalt. En dat valt ontzettend op. Mooi, dank je. Hallo. Ja, nou, we gaan hard naar de band aan. Ik ga eerst even naar de oorgast. Die zit tot 12 uur. Johannes Meter, Scootje Skipper, Huzem, Tjimurg, hè? Inderdaad, ja. Wie net die eerste Scootje, toch? Nee, de tredder. De treden. Ja. Waar is begonnen? Lemmer. Toen lang waar. En nou Huzem. Wist van dat soort dingen vregen? Krijg je dan een telefoontje? Of juist op een gegeven moment dat er een soort scootje vacature vakant komt, dat er wat jerdel is van hey, daar heb ik wel belang bij? Ik denk dat je er wel op kan solliciteren, maar ik ben alleen maar vregen. Mooi toch? Luxe, hè? Ja, beter toch? Ja. Hoe is het met Huzem en Scootje? Goed. Ja? Ja, get steeds beter. Maar het kan altijd beter, hè? Nou ja, wij hebben natuurlijk vertrouwen met mijn eigen ploeg begonnen op dat scootje. En nou, iedereen weet dat het. Hij had hier laatst jaar best wel achterin zetten. En we scoren nou op naar voren. We zijn nou het laatste jaar 5e worden in het klassement. Ja, je wil je steeds verbeteren. Dus hoe beter je ziet, hoe moeilijker het wordt. Daarom in kwarten, uit mijn holle 3 maart, toch? Ja, 3 maart. Hij een feestje. Nu over een benefietconcert. Om hopelijk om ik wat meer mensen erbij te beloeken. Dat de Huzemers en de Lauwerters, dat de stap wat makkelijker is om u te ontmoeten en een feestje te bouwen. Daarom zit je direct, want daar gaan we aan wie het weinig op praten van wat voor Jan is dat dan? Het is in Neushoorn, Skultelfest in agenda trouwens. En er komen al je muzikanten bij, maar wij zullen optreden. Daarmee suggereert toch een beetje dat je mij een zangmicrofoon. Wij optreden? Ja? Je zelf net optreden? Nee. Ik denk net Dat is wel mooi. Ik denk net dat ik het dwam Je heb. hebt toen net een mooi scootje gedaan? Nee, ik geloof net dat dat echt slim is. Oh, ben ik nog net helemaal oriëns. Wist ik net dat hij... Mag ik hem een vraag stellen? Ja. Want dat is inderdaad, de Huzem scootje, dat is eigenlijk het oude scootje een beetje. Hè? Huzem is altijd wel wat oors. Dat is het wichtigste scootje van Friesland, mooi. En, maar hoe zit dat dan? Want je doet nog volle beter. Maar de eerst tot verschillende dingen. Doch je het gewoon beter of heb ik wat ons scootje dingen? Want dat eerst dan ik wel, ja... Het beetje liek bij de Formule 1, gewoon de beste auto wint, de beste. Maar door je het gewoon beter. Ja? Begrijp de vraag? Ja, nee, die vraag is heel duidelijk. Die vraag heb ik wel eens vaker gesteld. En ja, ik kan er wel omheen praten, maar ja, ik ga er maar vanuit dat wij het beter doen. Dat vind ik een mooi antwoord. Ja, straks verder. Ivo, blijf lekker hangen. Goed zo. Azes, dit hoor ik trouwens. Ad van der Veen, singer-songwriter. Fantastische vestjesmarketing. Dat liet hij live weer. Maar eerst naar de eerste band van Joert. Ze hebben een prachtig mooi drumstel. De drummer zit er achter. De Black Ravens. Ze komen ergens uit Greensland en ik hoop coronavrij. Ja, daar gaan we gewoon vanuit. Wat een gedoe, hè? Ja, zeker gedoe. Ja. Ongelooflijk. Zonder mondkapjes, dames en heren. Maar mij, muzikant. Wat een geweldig mooie contrabas heb jij. Dankjewel. Is dit een speciaal merk of heb je hem zelf zo geverfd? Zelf zo geverfd. Mooi man. Ja, bedankt. Is dit een contrabas waar je nog gezocht hebt? Of? Nee, eigenlijk niet. Nee, maar
Ik had eerder een andere, maar deze die speelt toch ook wel heel erg lekker, klinkt goed. Ja. En maar die lijnen die horen er wel op. Dus ja, heb ik zelf moeten doen. Ja. Mooi man, goed. Ik ga even naar de gitarist. Is dit een speciale gitaar of niet? Ja, komt uit de jaren 50, 51. Zo ziet hij er wel uit. En echt klassiek wat dat Echt een betreft. klassieke gitaar, hè? Ja, moet er nog een beetje bij, hè? Ja, vind ik ook, ja. Hey, ik zal even kijken. John Kay, A.J. Squire en I.B. Jester. Maar zeg ik het dan goed? Ja, dat zeg je helemaal goed, hoor. Ja. En dit zijn verbasteringen voor jullie naam of heten jullie echt zo? Nee, ja, zo heet het. Nee. nee, Dat mag. ik ben Ante Jonker. Daarom AJ en Squire, dat is Engels voor Jonker. Dus kijk. een beetje een woordgrapje erin. Ja, moet toch kunnen. Hey jongens, we praten straks nog wel even over alles en iedereen en de ambities en weet ik veel allemaal niet. Maar dit is een live muziekprogramma, dus welk nummer beginnen jullie mee? We beginnen met When You Smile. Ik ben er helemaal voor. Dames en heren, The Black Ravens. When you smile, my whole world's upside down. When you smile, I can focus for a while. When you smile, the sun shines a little brighter. You're like diamonds in the sky. And you'll never see it for yourself, but I want you to know that it happens when you smile. When you laugh, there's a crackle in your voice. When you laugh, it is full of tears of joy. When you laugh, it lights up the darkest days. It never ceases to amaze, ceases to amaze. And you'll never see it for yourself, but it happens when you laugh. Hey boys! When you speak, the crickets chirp no more. When you speak, it makes me forget where I came from. When you speak, it takes my mind away. So far, far, far away. And you never see it for yourself, but it happens when you speak. One more time, boys. When you smile, my whole world's upside down. When you smile, I can focus for a while. When you smile, the sun shines a little brighter. You're like diamonds in the sky. And you never see it for yourself, but it happens when you smile. You never see it for yourself, but it happens when you smile. You never see it for yourself, but I want you to know that it happens when you smile. The Black Ravens. Heerlijke band. Straks door ze gelukkig nog een aantal noemers. Vind het leuk dat ze er binnen.
Ivo, ja, dit is helemaal dien smaak, hè? Ja, dat is hele simpele muziek. En mensen denken altijd, nou, dat ken Els niet wel. Maar dat is natuurlijk net zo. Het is gebaseerd op heel veel clichés. Maar die clichés moesten op de goede manier passen. Dat moet niet overdreven. En enthousiasme, potverdorie, nou, dat zit hier goed in. Ja. Bassist die de hele hals van zijn basbroek. Dus net alleen maar een beetje bovenin. Maar oké. Ja, mooi, fantastisch. Eigen noemers. Meerstemmigheid, dat krijgt een beetje extra's. Nee, dit is het bijzonder. Hij is het wel heel, Willem. Ik kreeg een leuk mailtje van hun en dan ging ik op onderzoek uit en dan denk ik, ja, komt u maar. Nou, door het meestal 3 maand. We kunnen nogal een waslijst. En dan plannen we zij iets in. En dan komen ze en dan word ik er meestal wel hartstikke blij van. Ik had het wel eens mis. Dat ik denk, nou, ja, 1 keer. Maar deze mei wil eens vaker komen. Ja, Nijweken werken we aan het zoeken, zei ze. En dan had ik wel een oren gehad. Dan nog een peer noemen, toch? Ja, we zijn er nog niet klaar mee. Oh, prima. Ja. Dag Regina, Ah, Willem. ik weet die kwijt. Nou, ik wil even een bakje koffie, nou. Ja, dat maar ik, hè. Hoe is het? Nou, ja, Singonkje. Nou. Nou, ja. Besmoord ook maar al die theaters en open podia. En... Rustig. Het is net alles wat het liekt altijd, hè? Want alles was toen dan voorbij sjost komen op de social media. Ja. Nou, misschien is dat het dan echt wel. Oh. Nee, maar die dagen ertussen terug ben ik nog natuurlijk, hè? Nou, ik moet er wel even zo wennen. Ik heb bij mezelf wat betrapen, nu ik hiermee bezig ben. Dat is wat faalangst, daar ik me op betrapen. Oeps. Nou ja, wie bij de wraad draait terug weer direct een onderwerp hoe. Ik denk, nou, dan gooi je het rek in. Ik kreeg licht het zwet op halen. Maar nee, ik heb wel hele leuke optredens zo'n oude ronde dagen met Gerrit een paar keer. En dat is wel fijn om dat weer even te dwaan en te jongen. Dus ik denk, nou, maar binnenkort ik maar eens even in Noorderwind. Ik ben er altijd voor. We rennen nogal uit voor de planning, maar dat komt me dan. Dan pakken we. Hey, ik maak voor iedereen die pet op horen. Wat vind je? Ja, Ik denk net de hele Maggie, hè? Nee, even serieus? Ja. Nou, het is een leuke pet. Ja, maar, dat zou ik zeggen. Het is net echt. Zandje een heel euro. Nou, bedoel ik. Nou, dus zei ze het al, dat is juist dus. Ja, dank je. Voor een Ivo ook, hè? Hij liet het wat goed kip, eigenlijk. En ik vind eigenlijk het licht valt hij nou uit de egen. Ja, oké, dan maar wel. Mooi, goed. Ja. Die plopkap, die ken ik net van Gelderland. Maar die eigen plopkap, daar mag ik wat ontwannen. Ja, die is inderdaad een goed cape. Nou, dag. Ik ga naar de volgende artiest. Die er gelukkig weer eens is. Ad, kom je met me mee? Ja, hoi. Ja, hoi. Je schrikt helemaal. Dag Ad van der Veen. Leuk dat je er bent. Welkom. Jullie hebben overal een ander woord voor, hè? Ja, dat moet ook, toch? Ongelooflijk. Hoe is het met jou? Dat gaat goed, dank je. Ja, gaat goed. Ja. Ad van der Veen komt al jaren gelukkig in Noorderwind. Vind ik een fantastische veskeskroer, maar de uitvoering is er net minder om. Regelmatig, ja, dat moet ik gelijk even vragen. Want je bent er vaak wel op tournee geweest. Hoe zit dat tegenwoordig? In het buitenland bedoel ik. Nou, nu even niet. Maar Duitsland is er altijd wel. En dit jaar heeft nog niet helemaal vorm gekregen. Dus, maar ja, dat weet je nooit wat er om de hoek is. Dus, Druk met je album. Dat is uit mijn hoofd begin november. Vorig jaar gereleased ergens. ja, dat gaat ook dat druppelt door. Dat is een hele drukke tijd uitgekomen. Dus dat duurt echt eventjes voordat je aan de beurt bent soms. Want het zat echt net voor die kerstdrukte en zo. En dan gaan de Bruce Springsteens en van deze wereld gaan toch voor. Zo werkt het toch weer. Dus ik merk dat het nu langzaam ook weer verder loopt. En ik ben ook weer bezig met nieuwe dingen. En dat is waar ik leef. Voor mij doe je dat constant, toch? Ja, dat andere sleept achter je aan. Hè? Ja. En ik ben nu bezig met waar ik nu ben. En toch is de aanleiding om jou uit te nodigen het album nog even. Persberichten stond het laatste toevlucht. Dat klinkt bijna wat dramatisch. Heel dramatisch. Ja, maar dat is het ook. Oké, wat bedoelde je ermee? Nou ja, daar bedoel ik mee. Dat is wat schrijven voor mij is. Schrijven en muziek. En alles waar dat over gaat. Het is echt een rug tegen de muur. Het is mijn laatste toevlucht. Ja. Maar ook de basis? En ook de basis, ja. Het is ook een eerste... Maar het is een ding waar ik altijd terecht kom. Het is een ding waar ik niet altijd terecht wil komen. Maar ik kom er altijd. En ik ben altijd heel blij dat het er is. En vooral creativiteit blijft een wonder voor mij. Want ik denk altijd dat die put leeg is weer. En dan heb ik weer alles eruit gehaald vanaf de bodem. En dan denk ik, het is leeg en misschien komt er wel nooit meer wat in. En dan ben ik iedere keer weer verbaasd dat er toch weer iets uitspuit eigenlijk. Ik denk van, waar komt het vandaan? En dan moet ik altijd soms wachten. Ik zit het niet achterna. Maar ik wacht geduldig en ik merk als ik toegang krijg. En dan moet ik het pakken. No stress, roep ik altijd. Zullen we het eerste nummer doen? Praten we straks verder. Welke ga je mee beginnen? I Tell Myself. Dames en heren, Ad van der Veen. Live in Noorderwind.
Tell myself it matters when I'm going down a hole, to the depth of darkness to go mining. No one there would see you really care enough to know if I come back up with something shining. The one I work for says I get paid off on down the line, in some inner land of hope and glory. Who out there would know the difference if he's right or wrong? No one I know would even buy the story I tell myself. I tell myself, or is there someone else? Every time I'm falling, I can hear a higher call, like an answer right before I cry for help. And you tell yourself you're boring through a wall for being free. Who knows how long to the other side? Could be an inch or be a yard, you gotta let it be. Know it only when you see sunlight. And faith, the final refuge, is the only place to grow. Call it working even if it fails. Some will follow, others lead, and some just go along. Who among them would believe the tales you tell yourself? You tell yourself, or is there someone else? Every time you're falling, you can hear a higher call, like an answer right before you cry for help. Whoa, well. So you tell yourself it matters when you're going down a hole, into the depth of darkness to go mining. No one there would see you really care enough to know if you come back up with something shining. Prachtig. Album hier trouwens, Final Reviews. Als ik het goed uitspreken. Daar praten we straks over, maar hij zal nog meer doen. Ad van der Veen. Wat een prachtig mooie liedse versjes. Die man had wat in zijn stem. Wat het heel intrigerend maakt. Dat wist ik net, Regine. Ja, het rekkert hier op het gevoel. Ja. Maar Mooi, dat is natuurlijk mijn hele platte muziek. Maar het maakt het, wat ik heel mooi vind is, het is heel lieds. Ja. Maar toch is het heel breed. heel breed bereikbaar in het het. Johannes Meter, scootje, skipper van Huzum. Als je moet oefenen binnen, of misschien wel tijdens de wedstrijd, hij heeft nog wel eens muziek op. Speelt het muziek überhaupt een rol bij hem? Alleen een na de wedstrijd. Ja, hè? Ja, net. En dan meer voor de gezelligheid? Of zit er nog wel eens een wat power achter om even wat, de motivatie wat op te krikken? Nou, we hebben wel eens een keer een noemer hangen. Dat we bij deze trui komen en dan zetten we dat noemer even vol onderop. Oké. Welk nummer weer dat? Wie cheerleader. Oké. Ja, en dit hebben we toen dat hier heel vaak jet. Ja. Dus ja, Daar ben je alleen maar blij van. goede keus. Ja. Ja. En nou ja, zit genoeg muziek in het scootje, maar even een flauw cliché te broeken. Hoe gaat zo'n seizoen? Ben je nou alweer ontskeren en het spelen opverven? Hoe werkt dat eigenlijk?
Ja, dat is nog leer. Ja, hè? Ja, voor eind november hebben we het hele scoot. Oh, dan is het al een wit al skeer maken en opknapt. Ja, dan is je naar binnen tellen, maatje hem, schuren we hem helemaal, verven we hem helemaal. Dan doen we hem helemaal in de poet zetten. Doe je dat al jezelf? Ja. Ja. Ook goed voor de teamgeest, denk ik. Ja, maar het is maar 15 meisjes, dus per sneuren en het is klaar. En wanneer game er voor het eerst weer op uit? Of ben je dat al helemaal al in? Nou, het hier nou ook kent, hè? Want Ja, dat is zacht, hè, dat er geen winter en niks. het volle is. Maar normaal de tweede week april, dan gaat het wetter, duren we hem op. En dan treden weken los meestal. Je bent heel fanatiek en die sport die groeit ik trots, die ontwikkelt zich. Doe je hem nou ook om bijvoorbeeld een persoonlijke krachttraining en dat soort dingen zien work? Probeer je hem dat zelf individueel ook nog te verbeteren of ben je er vooral met de kwaliteit van het scootje bezig? Nou, maar ik zelf ben meer met de kwaliteit van het scootje bezig. Ja, ik weet wel dat de ploegen binnen die deur gaan kracht Nou, trekken. het gaat heel weer verder. Hè? Iedereen probeert natuurlijk ook weer een stap te mijten. Ja, nou inderdaad, maar ik weet net of je mijn grote spierballen hadden zielen. Dat weet ik niet. Nee. Dat is ook maar een theorietje. Precies, en dan nou elke week naar de sportscholen. Ja. Wat was toch in dagelijks leven? Nou? Zit je ook op het wetter of net? Ja, ik ben binnenvaartskipper. Ja, toch wel. Ja. Ja, logisch. Domme vraag, maar goed, daar ben ik heel goed in. Ik ga weer naar de Black Ravens. Man, komen uit Greenslaan wij. Spelen jullie veel? Altijd alle weekenden weg? Of moet het allemaal nog wat opbouwen? Gemiddeld om het weekend. Ja, hè? Ja. Moet ik niet te veel? Mag iets meer. Of mag nog wel meer? Dus? Mag iets meer, ja, zeker. Redelijk grenzeloos qua ambities? Ja, wat dat betreft wel. Hoe verder, hoe beter. Welk nummer gaan jullie doen? We gaan Honeycomb doen. Live in Noordwien. Oh, honeycomb, baby, 'cause you know that you're so sweet. Oh, honeycomb, baby, is the sweetness that I need. You are the one thing that I want, and let's sit down and have some fun. So, honeycomb, baby, send the sugar to me. Honeycomb, baby, when you walk right through the door. Oh, it drives me wild, 'cause you know I want some more. When you're moving with your feet, you make my heart just skip a beat. So, honeycomb, baby, never stop to tease. Life was too sour, you're falling on me alone. Then come in the sand of honey, oh, this might be the one. So, honeycomb, baby, when you do the last of me. Oh, honeycomb, baby, 'cause you know you're way too sweet, you're way too sweet, honey. Oh, honeycomb, baby, are you ready to roll? I will spin you round and I will catch you if you fall. Oh, I hope that you're so true, 'cause I will always be true to you. So, honeycomb, baby, are you ready to fall? Honeycomb, baby, what can you see? There's no love as fine as no love as fine as me. You ain't gonna need no doubt that I will make you scream and shout. So, honeycomb, baby, do you wanna believe? Life was too sour, ain't falling on me alone. Then come in the send nobody, this might be the one. So, honeycomb, baby, when you do the last of me. Oh, honeycomb, baby, 'cause you know you're way too sweet. Oh, honeycomb, baby, 'cause you know you're way too sweet. Oh, honeycomb, baby, 'cause you know you're way too sweet. Ja, lekker. We letten het altijd even uit. Galm hier, want we maken er letterlijk nog wel in mooie muziekclips van. En dan mag je er geen Willem de Vries eroverheen in Haag. Zo simpel lijkt het. Straks nog meer de Black Ravens en ook meer Ad van der Veen hier in deze aflevering van Noordwien Live. Maar eerst het nice. Het is de hele week schrikkelsale bij Kruidvat. Met nu alle Bisol van Dual bij droge hoest en keelirritatie 25% korting. Hoest mogelijk. Ho! Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Hoe vaak moet u 's nachts naar het toilet? Vaker dan 2 keer? Dan heeft dit vast effect op uw eigen nachtrust en misschien die van uw partner.
Bij mannen is de oorzaak van deze plasklachten vaak een goedaardige prostaatvergroting. Dit is meestal niet ernstig, maar wel heel vervelend. Avogel Prostafors Met vermindert plasproblemen als gevolg van prostaatvergroting. Het is op basis van Sabal. Slechts 1 capsule per dag. Avogel helpt. Traditioneel kruidengeneesmiddel bij vastgestelde goedaardige prostaatvergroting. Lees voor het kopen de aanwijzing op de verpakking. Een extra dag voordeel met Kruidvat Schrikkelsil. Alleen deze zaterdag 20% extra korting op een artikel naar keuze met jouw voordeelkaart in de winkel en online. Stel je eens voor, je laatste rustplaats midden in de natuur. Onder een boom of aan de waterkant. Dat kan op Natuurbegraafplaats Bremerwildernis in Sondel. Je kiest er zelf je eigen plekje uit. Op Natuurbegraafplaats Bremerwildernis. De mooiste rustplaats in Noord-Nederland. Kijk op natuurbegraafplaatsfriesland.nl. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Aas is verder met Noorderwind Live, maar eerst het nieuws uit de provincie met Jan-Dirk de Haan. Goedemiddag. In het grote rechercheonderzoek naar wapenhandel, drugs en geweldsdelicten had de politie 3 Friers aangehouden. Ze had de politie van de middag bekendmaken. Het gaat om 2 mannen uit Ljout van 34 en 31 en een man van 34 uit Jesterwoude. Ze werken alle dagen vanuit een bedrijfsgebouw, maar er in een kringloopwinkel in Jesterwoude. In dat gebouw wordt op dit stadium nog volop onderzoek gedaan, vertelt verslaghouder Willem Vermeldvoort. Het penseel is voor slijn afsluiten. En er zit een groot boert op met Oosterwolde kringloop. En dus we stonden hier niet schrikt al even en toen kwam er al een takelwijn aan die al een witte VW Caddy meegenomen had. En er is een grote vrachtwagen op het stuit. En daar wordt meer, het onderzoek rent je nog even erop. De politie had Juster en Joert meerdere invallen in Santjengebouwen in onderoren Drachten, Jesterwoude en Ljout. Juster Jong vond in Drachten een shit-incident plak, daarbij is in elk geval 1 persoon verwonden raken. Ook in een aantal plakken in Drenthe, Greensloon en Oeriesel had de politie invallen dienen. Maar in het tweede ziektegeval in Amsterdam komt het coronavirus heel dichterbij. Dat betekent dat de zaakkundigen preventie infectieziektes het smoor druk hebben. Nina Lamsma is voorzitter van de stuurgroep Infectiepreventie Friesland. Ze adviseert het ziekenhuizen, verpleeghuizen, hoesdokters en toskedokters hoe ze het beste voorkomen kunnen dat infectieziektes haar verspreiden. Nevens Lamsma moeten we de goede maatregels nemen, maar u zegt we net te volle zwaar gemaakt zien. Je ziet dat heel veel mensen gewoon ook weer genezen van het griepvirus als je gezond bent. Maar juist voor de kwetsbare mensen in onze samenleving. Daarvoor is het belangrijk dat we de juiste maatregelen treffen. De oerhiet hier het speciaal publieksinformatienummer 0800 1351. Mensen die het vragen hebben over het coronavirus kunnen er eventueel ook terugten. Het verwarschrift in de dopingzaak van ultrarenster Hinke Skokker van Jestermar wordt op maandag 20 april behandelen. In een hark zit terug het instituut Sport Rechtspraak in Nieuwegein. Schokker waard positief testen na haar winst en nationaal record op het Nederlands kampioenschap. 100 kilometer hutrennen in Winschoten in september verlinier wie dat. Hinke Skokker die vucht het haar voorierige schorsing aan. Er hing het haar een definitieve schorsing van 4 jaar boven de holle. Er binnen 2 advocaten die haar vergees bijstaan. Ze wil duidelijk maken dat ze net wist dat het medicijn dat ze broekt in strijd wezen zou met het dopingreglement. De Pannakooi, dat is een voetbalkooi, maar van die stekken eromheen aan de Riegerstraat in de wijk Vogelloon in Dokkum, wordt definitief net weer openen. De kooi, dat daar om proto uit het waan weer, wordt voor 1 mei van het jaar voorthellen, had de gemeente Noord-Friesland besletten. De Pannakooi werd 8 jaar lang pleegd en zond die tijd weer bij een aantal omwenners klachten over loodsoerlijst. De omwenners stapten naar de rechter en die joeg haar gelijk. De Pannakooi moest op lijst van de rechter sletten worden. Maar een heel soort andere buurtbewoners bent er dan weer net maar in. Zij houden een handtekenactie. En een grote meerderheid wie doet voor het iepenhouden van de Pannakooi. Nevens wethouder Theo Berends bloot een Pannakooi een lastig ding. Het is een prachtig ding voor de jeugd die er gebruik van maakt. En daar op een heerlijke manier een stukje beweging in de buitenlucht kan vinden. Alleen, ja, je wil hem ook in een woonbuurt hebben. Zodat er ook jongere kinderen goed gebruik van kunnen maken. Ja, en daar wonen altijd mensen ook dichtbij. Het waar nog, eerst nog droog, maar in de rin van de middag hield het meer bewolking. Later van de middag komt het treinwetter op u staan. De wind is matig, ontkräftig komt uit het zuidwesten. De temperatuur luidt om de zo'n graden in. Juna vannacht bloot het lang rein en het kwik zakt naar 1 graad als fjouwer. Monier eerst ook nog rein, morgenmiddag wordt het wolfstarig ondroeg. Er staat wel een soort wind, met name aan de kust. De temperaturen morgen al van 12 graden. Snijden per buien en 9 tot 10 graden. En dat is het tekst van al.
Wilt u een rustige en betaalbare vakantie in binnen- of buitenland? Kom dan zaterdag 29 februari van 10 tot 4 naar de vakantiebeurs van de Stichting Vrije Recreatie in de WTC Expo in Leeuwarden, waar ruim 350 SVR-campings zich presenteren. Kijk voor meer informatie op svr.nl en ontdek het verschil. Snijn in Bureau de Vries. Het Frieske G is zo'n kwart-eigenaar van de Zeefonsterpolder bij Ries. Als ik eerlijk ben, het is net een hele bijzondere polder. En toch wonen ze hem graag gaan. Wij verwachten dat we, misschien 10 jaar hier, dat het hier in ieder geval een stuk bloemrijker is. Maar een hele mooie boskrone die dan goed ontwikkeld is. En de boeren dan? Wij moeten er goed op passen. De boeren die kennen het broeken. Ja, zo gaan we er eigenlijk allebei dan wat om. Snijn al voeren in Bureau de Vries. Het zijn laminaat- en PVC-weken bij Carpetride. Met kortingen tot wel 30%. En nieuwe vloer is nu wel heel voordelig. Geen zin of tijd om hem zelf te leggen? Dat doen wij graag voor je. Carpetride, fris je interieur op. Omroep Friesland. En we gaan lekker terug met het muzikale feestje hier te vieren. Lekker rustig in de studio, vind ik ook wel eens noffelijk. Maar in ieder geval fantastische muzikanten. Straks de Black Ravens hier nog in dit uren. En Nat van der Veen, singer-songwriter, steeds direct nice meer al jaren door naar in Americana. Want jouw cv, dat loopt ook al een tijdje, hè? Ja, dat gaat met het leven mee, hè? Wanneer is het begonnen? Ja, begin jaren 90? Met de creativiteit of met de plaatjes? Daar zit verschil tussen. Ja, de creativiteit begon veel eerder, maar de plaatjes begonnen eigenlijk half 80er jaren. En bands, veel bands, verschillende bands. En die gaan altijd uit elkaar. En op een gegeven moment bleef ik alleen over met mijn liedjes. En ik denk, die liedjes gaan door. En ik heet Ad van der Veen. En this is it. Ja. Dus dat doe ik vanaf begin 90er jaren. Ja. En fulltime, hè? En fulltime, ja. Hoe eng was dat toen? Of was het een logische stap voor je? Ik heb wel in het begin heb ik daar bij gewerkt. Gewoon, maar op een gegeven moment ging dat niet meer. Ik dacht, ja, als ik dit... Het ging steeds drukker, werd steeds drukker. En je hebt je handen er vol aan. Want dat heeft heel veel facetten. Je hebt je creatieve stuk. Maar je hebt ook het opnemen, het afwerken daarvan. Je hebt het zorgen dat je aan het werk komt. Contact houden met de mensen die het volgen. Het is echt volle baan, ja. Laatste album. Wat is de precieze uitspraak trouwens op zijn Engels? Final Refuge? Refuge. Final Refuge. Ja, begon erin om te haken. Maar zelfs Engelsen hebben er wel eens moeite mee, geloof ik. Hè? Ja, soms zeggen ze het anders. Ja, nee, refuge is het gewone woord. Heb je deze plaat wezenlijk anders gemaakt, geschreven en opgenomen dan bijvoorbeeld in het begin van je loopbaan? Ik denk, iedere keer met iedere plaat is het voor mij weer wezenlijk anders. Ja. Iedere keer heb ik het gevoel dat ik mezelf heruitvind. En iedere keer kom ik er weer achter dat ik steeds hetzelfde doe. Ja, en dus het begint ook met een liedje dat heet All the Same Music. Wat ik ook speel, of het is banjo of kerkorgel of gitaar of piano of met een band. It's all the same music. Ja. Dat kan ik niet helpen. Dus want het, namelijk het druk... Dat geldt denk ik uiteindelijk voor alle muzikanten, toch? Ik denk het haast wel. Het enige wat je zelf probeert te doen is dat je jezelf inderdaad vanuit de bodem weer heruitvindt en kijkt wat je in de diepste kan vinden. En dat breng je naar boven. En terug uitzoomen in een helikopterview, dan krijg je van, het is toch weer hetzelfde gevoel. Weet je, daar ontkom je niet aan. Nou, dat is een goed gevoel, hoor. Daarom vraag ik je ook steeds terug te komen. Welk nummer ga je nu doen? Ik dacht aan een liedje dat heet I Was Hank Williams. Ah, van het vorige album. Yes. Ja. Maar ja, nu we het zo hebben over dat All the Same Music, is dat misschien meer toepasselijk. Wacht even. Want het is namelijk van Final Refuge. Ik heb een spontane gedachte over dit liedje. Daar is ruimte voor in dit programma. Switchen, wij doen iets anders de hele middag. Ja, want je hebt het zo mooi aangekondigd. Dan moet ik nu dit liedje ook even doen. Niks moet, maar het mag zeker. Dames en heren, Ad van der Veen. Harping on the same tune, whatever instrument you play on, whatever song you do, it's all the same music. Speaking of the yearning, the burning and the learning, that always sees you through. All the same music, love on many levels,
people and the fine things, and mostly of the spirit and the inner peace it brings. All the same music, all the same music. And if you get to do it, want to do it, you have to do it in that order. All the same music, well, you will go delivering, long as there's a song. You just follow orders. All the same music, love on many levels, for people and the fine things, and mostly of the spirit and the inner peace it brings. All the same music, all the same music. Harping on the same tune, whatever instrument you play on, whatever song you do, it's all the same music, all the same music, all the same music. Ad van der Veen. Aas is nog een noemer en praat ik nog een piep vol. Aas, ik werd de Black Ravens. Klaske verder, daar komt Suwe Ben. Die had straks ook nog wel een mooi verhaal. Du was altijd drokker, Klaske, hè? Altijd een drukte, ja. Gezellig. Ben er wel eens weekend bij dat niks betingst. En dat denkt dat leven dit is doen? Nou, weinig. Weinig rust, hè? Ja. Wat maar creatief is, hartstikke leuk. Johannes Meter, praat ook nog even met jou terug. 3 maart, wat ga je hem doen? Er komt een feest, Jonne, in Neushoorn. Ja, we komen in de Neushoorn hebben wij een optreden van Yield, met de band Yield. Ja. En Reinoud Ritsma die komt mij de band Vangrail. Ja. En, nou, dat wordt een dik feest. Dat hoop ik al, ja. Dus iedereen die komt wel is welkom. En ik denk, ze volle molle meisje maar. Ja. Mij denk ik 2 doel, een gezellige Jonne. Het leuk hebben wij al. En ten tweede, maar de patiënten komen dus. Nou ja, dat is het grootste doel natuurlijk. Ja. Hè. Wij zien hier nou een aantal jaren wat gekregen zijn met huizen. En we doen het hartstikke goed, maar we moeten elke keer we beter. Ja. Nou ja, dan moet je elke keer met jezelf optimaliseren. En dat kost geld, hè? Nou ja, hoe doe je dat? Dat doe je ten eerste zelf in een spiegel zien. Ja. Hè. Maar het materiaal moet ik prima wezen. En wij zien nog gewoon een spul wat, ja, zoals Zweden, die bent dadelijk visie niet hard. Het moet een keer vanuit worden, word je mij dan in de top rijden. Scheelt dat dan, qua snelheid? Dat scheelt een hele hoop, ja. Ja, ik ben een leek. Nou ja, weerstand. Ben de nice dan tenner of zo, oors, flexibeler? Nou, er zit wat een oor profiel in, het had wat minder wettert in. Nou, ik bedoel, als je in een bootje vaart en je ducht je hand omhoog, dan viel je weerstand. Ja, dat snap ik, ja. Maar stop je hand niet wetter, dan viel je vol van je weerstand. Nou, dus dat is heel belangrijk dat dat perfect is. 3 maart, mijn vangrail en Yield. Kom straks nog een keer bij die waarom. Dan maken we natuurlijk schaamteloze reclame voor mij. Verstiep je het graag, ik hoor scootjes, ja. Ik heb geen voorkeur verder. Oors kom een model op. Vrede, ik heb een reclame voor wat voor Janne dan. Ik geef weer naar de Black Ravens. Jongens, 2020, wat moet het jullie brengen? Jullie hebben vast al een bandvergadering gehad. Ja, zeker. Met veel bier? Heel veel bier. Ja, hij drinkt geen bier, dus voor hem weer wat anders. Okay, maar we zijn heel druk bezig met een nieuw album. Okay. Als het goed is, hopen we, een beetje eind april, begin mei, dat we de release hebben. Jullie hebben 1 album al uit? We hebben 1 album uit en de tweede nu op komst. Hoe heet die? Thunderbird. Oké. Ja, te gek man. Maar in de schrijfsfeer nu, op dit moment, zijn jullie aan het schrijven? Ik ben nog druk aan het schrijven. Ik schrijf de nummers en zij spelen dan met de muziek, spelen ze alles mee en dan wordt het samen 1 geheel. Ja. En het is gewoon zo geweldig met z'n allen te doen. Ja. En er is nog zoveel op komst. Ja. Gewoon hier weer komen. Welk nummer ga je doen? Nu ook Thunderbird. Ben ik altijd... de title track, wordt me nog even naar je roepen. Dames en heren, The Black Ravens. Known from the lightning storm, Thunderbird, Thunderbird.
see you, don't be frightened. Thunderbird, Thunderbird, Thunderbird. Well, like a purple streak of lightning, watch down the red will go. And if you come to see it, don't be frightened. Thunderbird, Thunderbird, Thunderbird. Thunderbird, Thunderbird, Thunderbird. Ja. Ja. Ivo? Ja, dit stuk zo 20 hier nog spelen. Ja? En dan wat rustiger. En dan had hij, dus de gitarist jong, die had dan wat meer zo'n Johnny Cash stem. Ja, op een gegeven moment zakken het al heel Dan wat. denk je, oh, dit kon wel zo'n nummer van Johnny Cash wezen. Maar te gek, ja. Goed. Ik nog een... Jongens, hebben nog één nummertje? Nog één nummertje? Nog één nummertje? Jawel. Ja? Jawel. Ja. Er wordt Mama. Contrabas wordt even niet plint. De drummerskrikwekker. Jullie hebben mooie jasjes trouwens. Ja, dankjewel. Mooi, ja. Speciaal laten maken, dus? Ja, speciaal laten maken. En met initialen erbij. En onze vader die daar zit, die heeft ook een eigen jasje. Want hij gaat altijd met elke optreden mee. Altijd onze chauffeur. De echte steun en toeverlater. Precies, ja. Album dus. Zijn jullie mee bezig? Schrijven, opnemen. Nou, en daarna komen jullie gewoon hier weer. Nou, super. Dankjewel. Nog één nummer te gaan. Welke gaan jullie doen, jongens? Mama. Oké, The Black Ravens. Even snel stemmen. Blijf stemmen, blijf stemmen. Hoe lang mag ik blijven stemmen? Tot nu. Tot nu, oké. Hij is even ontstemd, dames en heren. Bij hier dat ik mensen vaker oren, want de studio is warm, het is vochtig hier, de wisselende omstandigheden. En omdat het toch voor de eeuwigheid straks op YouTube zit, maar we toch een beetje gestemde instrumenten hebben. The Black Ravens! Well, I said, Mama, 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 why you being so mean to me? Well, I said, Mama, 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 why you being so mean to me? You're the purest you've anyone ever seen. I'm gonna drown my sorrow in a bottle of Jack that's true. I'm gonna drown my sorrow in a bottle of Jack that's true. Well, the one to blame, it's you. Oh, brother, save me from the things I'm about to do. Well, I said, brother, save me from the things I'm about to do. All the falls in the park, man, you know that it sure ain't true. It ain't true, brother. Mama, Mama, why you being so mean to me? I said, Mama, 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 why you being so mean to me? You're the purest you've anyone ever seen. You're the purest you've anyone ever seen. You're the purest you've anyone ever seen. Dank u wel. Dankjewel jongens, fantastisch. Die drummer die zit op zijn drumstel. Goed zo, goed zo. Als mensen meer van jullie willen weten, waar moeten ze zijn? We hebben een Facebookpagina, de Black Ravens Official. We hebben een website, de Black Ravens Official. Wat hebben we nog meer? YouTube, de Black Ravens Official. Als het maar officieel is. Als het maar official is, ja, precies. Tot de volgende keer jongens, dankjewel. Succes met het album. Goed. Ik ga naar Ad van der Veen weer. Ta. Ik
Tel, de singer-songwriter, zijn album al zondag november uit. Maar gelukkig, haar albums zijn weer een lange levensduur, sowieso. Dit moment vooral toeren, spelen. En schrijven. En schrijven dus. Ja. Het is dan na het uitbrengen ben je daar druk mee met alles thuisbrengen. En dan is het in mijn hoofd is het dan een half jaar stil. En dat is best wel eng. Want ik heb het liefst dat er liedjes ronddwarrelen. Maar dat is dan even niet zo. Dan ben je leeg. En dat is een soort onbestemd gevoel. Maar dan ga je in die mode weer spelen en andere dingen doen. Maar nu is het dus inderdaad weer tijd voor. Tijd voor nieuwe dingen. Dus dan volg ik de liedjes weer. Je zit bij een label. Is dat een groot voordeel? Dat wisselt per plaat eigenlijk. Ja. Dit zit weer bij CRS, Continental Record. En dat zat de vorige ook. Oh nee, daarvoor zat weer bij een Duits label. Dus het wisselt per plaat. Ik ga een beetje snel voor de business. Ik ben niet afgestemd op de timing van wie dan ook. Alleen op de muze. Ja. Alleen op de liedjes. Dus als mijn mandje vol is met liedjes, dan gaat het eruit. Wie er ook in de buurt is. Dus ik wacht niet op een label. En een label wacht ook niet op mij. Nee. Dus op dat moment kijk ik wie er geïnteresseerd is. En dan breng ik dat dan uit. Maar heel onafhankelijk gedacht eigenlijk dus. Ja, helemaal. Ja. Maar ga je dan ook mee in een soort promotiecircus pluggen en dat soort dingen? Of zit je toch met je singer-songwriterschap, je Amerikanen muziek, een beetje buiten dat geweld? Ik doe dat zelf niet, maar dat wordt wel gedaan. Maar heb ik eigenlijk, ik laat dat los. Want ik heb daar geen verstand van. Ja, je lekker spelen toch? Ja, het liefst wel. Ja. Nou, ik zorg er wel voor. Dat zijn een beetje net als kinderen. Je brengt ze naar school en je ziet dat ze veilig aankomen. En daarna moet je ze wel loslaten. Dan is er iemand anders die voor ze zorgt. Maar ja, nu moet je ze zelf spelen hier in deze show. Dan weet ik weer wat ik moet doen. Ja. Welke ga je doen? I Was Hank Williams toch maar. Ja. Daar ben ik absoluut voor. Mooi album trouwens, dames en heren. Uit 2018 volgens mij. Ad van der Veen. Oh, you can't take it with you, no, nothing at all. Not even a memory when the shutter will fall. When empty you enter this world once again. Count yourself lucky for being a man. And it's said that the born again may be inclined to follow some grooves made in the mind. And I'll get a clean slate, though traces are there. Can't take them with you, and why would you care? And I was Hank Williams, and everyone knew. Now I don't remember, and neither do you. Things ain't what they used to be, improved and new. But who there would say if it is or ain't true that I was Hank Williams, and everyone knew. From the plants and the trees to the fish and the fowl, mammal to man, learn to crawl and to howl. Through endless cycles you work out a plight. Procession of species are hidden for light. Take care what you wish for and heed your desires, 'cause there you'll be headed to burn in their fires. And thought leads to deed, leads to habits to be. Character lead into a destiny. And I was Hank Williams, and everyone knew. Now I don't remember, and neither do you. Things ain't what they used to be, improved and new. But who there would say that it is or ain't true that I was Hank Williams, and everyone knew. But fortune and fame are good for no one. You're getting a lesson until you're all done. Stripped of all ego, alone and bereft. Cast off your identity and see what is left. You can't take it with you, no, nothing at all. Not even a memory when the shutter will fall. When empty you enter this world once again. Count yourself lucky for being a man. And I was Hank Williams, and everyone knew. Now I don't remember, and neither do you. Things ain't what they used to be, improved and new. But who there would say if it is or ain't true that I was Hank Williams?
I was Hank Williams. I was Hank Williams. Excuus voor de kleine storing, dat was onze schuld. Kon jij niks aan doen. Maar, nee. Het was even een kabeltje wat misging. Dat geeft niks. Wauw. Ik bedoel, mooie versjes, dames en heren. I Was Hank Williams. Komt van zijn vorige album. Dat is ook de titel van het album. Was denk ik het nijste album Haworst. Wat is de handigste manier om aan jouw materiaal te komen? Ben je erg van de streaming tegenwoordig? Of zeg je toch, mail maar mij even, dan stuur ik een mooie cd op? Ik ben zelf, er wordt gestreamd. Het is allemaal streaming. Hank Williams staat niet streaming, want dat heeft een context. Die moet je niet uit zijn verband rukken. Dat heeft een verhaaltje. Ja. I Was Hank Williams. Maar eigenlijk heeft iedere cd dat. En ik ben zelf niet dol op streaming. Ik vind dat je kunt je niet verdiepen. Je kan geen tekst, je weet niet wie er speelt. Ja. Je kan het niet cadeau geven. Dus ik ben zelf nog wel van de geluidsdrager heel erg. Ja. Ben jij ooit op LP gekomen? Ja. Heb jij vinyl? Er zijn LP's, inderdaad oude, hele oude. Maar mijn Duitse label doet ook, die maakt zeg maar individuele LP's op verzoek. Dus als jij een bepaalde plaat op vinyl wil hebben, dan kun je die individueel bestellen met je naam erop zelfs. Pas wel bij jou. En het is er helemaal in, hè? Het is zwaar hip. Ja, het is alleen zo dat het is heel moeilijk om ze mee te nemen met toeren en om ze netjes te houden. Dus ik vind CD een heel mooi formaat. Mooie uitvinding. Ja. Art van der Veen, waar ben je het makkelijkst op te bereiken, te vinden qua informatie? Toch de site? De website is het beste, en je kent het wel, artvanderveen.com. .com, ja, internationaal. Tot de volgende keer. Dankjewel, graag. Dat is prachtig weer, dankjewel. Dames en heren, Art van der Veen. Ik ga nog even achter de barsje, want ik kom uit bij Johannes Meter. De scootjeskipper van Huzum, 13 maart, dames en heren. Neushoorn, vangrail, Jilt. Een mooie muzikale Janne. En ik praat hier gewoon om, dus doe ik nog even een solo, noem ik het door eerst. Shop me, jongen. Was wel een toespraak, hoor hem net. Ik weet dat net, ik ben nog even studeren, denk ik. Iedereen is welkom, hè? Iedereen is welkom. Wat kost het? 12 Ja, maar daar stiepers tussen een prachtig scootje mee, hè? De sponsor is mij. Ja, dat bedoel ik. Dan kennen wij de wedstrijd mooi met zielen. En ik hoop kom massaal en steun u. En welk plak? Ben je tevreden met dit hier? Boven de 4. Boven de 4. Voor jou. Leuk dat je wist. Altijd welkom. 13 maart, dames en heren, Skult in de agenda. Neushoorn, een prachtige benefit voor het Huzumer scootje. Straks gaan we terug met 2 uur van het muzikale Dwarsplein. En dan hebben we weer hele oren muzikanten hier die spelen zullen. Dus wat op mij ombelangt, blue lekker heen. Graag gedaan. Montejoen bij Omroep Friesland. Een extra sportprogramma op de radio. Van 8 uur al, met voetbal. Heerenveen op visite bij FC Twente. Op jacht naar de eerste overwinning zo'n 8 december. Met volleybal. De vrouwen van Snits willen weer in de race komen voor het kampioenschap. Terug te winnen van Fast uit Gennep. Met kworbal. LDODK is toch weer waarom in de race om de play-offs. Groen-geel is de chestonder en die wedstrijd mat woen worden. En ook nog reedrieten. De finale om de KPN Marathon Cup op het ijs van de Ljouwerter Ijshal. Montejoen, Omroep Friesland Sport van 8 uur al. Wat een waar krijgen bij Friesen met die in de net? Is jouw technische installatie klaar voor de winter? Goed onderhoud voorkomt dat jou onder een koude douche komen te staan. Met een service- en onderhoudabonnement van Koninklijke Damstra zorgen wij dat jou er het hele hier loffelijk bij zitten. En dat al 110 hier. Als dat net koninklijk is, zorg voor alle info op damstra.nl. Het is de hele week schrikkelsale bij Kruidvat. Met verschrikkelijk veel voordeel. Zoals nu alle Lucovitaal 1 + 1 gratis. 1 + 1, ho, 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 zoveel voordeel. Daar knapt een mens van op. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Het Politbureau, het soms begint dit hier een nieuwe dag. Het politieke programma van Omroep Friesland is tonight te zien op de Vreetioen. En dat bij instemming van de commissaris van de Koning, Arno Brok. Het Politbureau wordt makke toch mooier van Piesekronsje, maar gasten van Piesekronsje. En daarom neem ik het besluit dat de verhuizing naar Vreet een goede zaak is. Daar kunnen jou dus net omheen. Het Politbureau bij Omroep Friesland op de televisie, na het waar en hier tenaai op Vreet. Schrikkelsale bij Kruidvat. Alleen deze zaterdag Lucovitaal Multiplus man of vrouw 1 + 2 gratis. Schrikbarend voordelig zeg. 24 uur dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Jan van der Putten met het NOS Journaal.
De Amsterdamse vrouw die als tweede Nederlander besmet is met het coronavirus werkt in het Amsterdam UMC. Dat meldt het ziekenhuis in een interne mail aan medewerkers. Ze zou niet met patiënten werken en daarom is de kans volgens het ziekenhuis klein dat ze andere patiënten heeft besmet. De vrouw heeft na de vakantie in Italië, waar ze besmet raakte, 1 dag even gewerkt, maar toen is ze al snel naar huis gegaan. Ze zit nu in quarantaine in een huis in Diemen. De man uit Loon op Zand, bij wie het coronavirus ook is vastgesteld, heeft tijdens carnaval waarschijnlijk niemand besmet. Volgens de burgemeester van Tilburg was de man toen hij carnaval vierde nog niet ziek en dus waarschijnlijk ook niet besmettelijk. Mogelijk kan hij snel naar huis om daar in quarantaine verder uit te zieken. De 17 politieinvallen gisteravond in Noord-Nederland hebben te maken met een rechercheonderzoek naar handel in wapens en drugs. Er waren invallen in onder meer Hoogeveen, Leeuwarden, Dedemsvaart en Drachten. In Drachten heeft de politie een 43-jarige verdachte in zijn been geschoten. Hij is naar het ziekenhuis gebracht en bij de invallen zijn in totaal 10 mensen opgepakt. De voorman van de SGP, Kees van der Staaij, wil partijleider blijven. Bij de volgende verkiezingen is hij van harte bereid opnieuw lijsttrekker te zijn. Dat zegt hij op Twitter. Het bestuur van de SGP heeft hem inmiddels voorgedragen. Van der Staaij is het langstzittende Tweede Kamerlid. Hij zit in de Kamer sinds mei 1998. Sinds 2010 is hij fractievoorzitter van de SGP. Dan nog het weer. Van het zuidwesten uit regen. Op de Veluwe en in het noordoosten kans op wat natte sneeuw. Er staat een matige tot vrij krachtige zuidenwind en het wordt maximaal 7 graden. Morgen bewolkt, vooral in de namiddag en avond regen met kans op zware windstoten. En met 10 tot 12 graden is het morgen erg zacht. Dit was het NOS Journaal. Aas is 2 uur van Noorderwind Live. Dan gaan we praten over een prachtige reggae-feest in Greens. Maar dat had ik Frieske tintjes. Ja, akoestische muziek hier en volle meer. Graag dagelijks. Nu bij Blokker. Alles om het voorjaar fris en opgeruimd te beginnen. Alle lijfheidproducten, 25% korting. En ook nog 10% korting op alle stofzuigers. Kom naar de winkel of kijk op blokker.nl. Blokker heeft het in huis. Omroep Friesland, alles Friesk. Friesker wordt het net. 24 uur reis, non-stop Frieske muziek. Op telefoon, tablet, laptop of pc. De grootste Frieske hits, maar ook de mooiste harkzakjes. Omroep Friesland, alles Friesk. Friesker wordt het net. Nu alle lijfheid met 25% korting. Blokker heeft het in huis. Deze week schrikkelsale bij Kruidvat met verschrikkelijk veel korting. Nu alle Oral-B Smart en Oral-B Pro elektrische tandenborstels 50% korting. Wat goedkoop! Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Uw WOZ-waarde verlagen? Maak gratis bezwaar via bezwaarmaker.nl. Kruidvat schrikkelsale. Alleen deze zaterdag Oral-B opzetborstels 4 of 5 pak met 50% korting. Zo, dat is verschrikkelijk voordelig. Ha! Omroep Friesland. Het is weer vrijdagmiddag, maar het weekend vaart door. Bij Noorderwind beginnen, ja dan haast het varrelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwind live, Noorderwind live, Noorderwind live, bij Willem de Vries. En welkom bij het tweede bedrijf van het muzikale dwarslijn van Friesland. Je hoort een heerlijk relaxte Mickey hier in de studio. Vind ik wel eens even noffelijk. Wat plukjes publiek, goede muzikanten en ze doen dan ook nog een paar leuke gesprekspartners. Straks praten we over reggae. Glamour Willie is in the house. En die zal in Greens een mooi reggae feestje vieren. Ik zeg kom even down, want dat had ik net zo vaak hoor. En Hotse Karsten komt kijk binnen met een poster en een flyer. Dan weet ik dan net dat we het onderhouden. We hebben het door boeterbree en zoere molken. O jee. Ja, dat gaat mal succes. Get on. Het gaat on. Maar waar hebben we reclame voor maatje, denk ik? Ja, natuurlijk. Ja. En dat is vermeend al vanaf 13 maart en 28 maart. Hoe bliksem maar op zitten. Ja, natuurlijk. Komt er al. Het mag wel bereiken niet, hè. Maar we hebben mooie cabaretmuziek voor de agrarische sector. Waar is mijn naam? Die is die? Ja, dus, wat is die maat? Ja, die hoorde partner, hè. Ja. Maar toen de controle bleef. Doet hij ook mij? Het liep me net het beste dat hij mij dat hij wil. Maar is toen net mij hoor? Ik mooi net mooi. Nee,
Nee. Ik net bij hoeveel Jan neven mij? Nee, ik net. Nee. Ik vind het leuk dat je bent. Goed, dit is Noorderwind, dames en heren. Glamour Willy, Klaasje is de nacht, komt helemaal goed. Maar dan gaan we eerst naar Dream West, dames en heren. Klaasje, ja, vertel het zelf maar even. Dit ga ik dankzij jij hier van mij hier regelen. Ja, wist. Ja, dit is een geweldige band, Dream West. Ze bestaan nog net zo lang. Want Jolanda Haanskorf, ja, die had ik wel eens vaker west, maar Jacques Mees. Ja. Dus die had ik een hele soort met muzikanten te maken. Ze had Bill Parker op een gegeven moment je hellen. Vanuit Amerika. Ondertussen wen je ze samen. Toen kwam er liefde zeker? Ja, kwam er echt, dus hartstikke mooi. En ze troffen de broers Koen en Michiel Spek. Ja. Geweldige muzikanten, de Dutch Bacon Brothers. Ze zijn in Rotterdam echt bekend. Ja. En het klikte. Ik ging niet zo'n prachtig mooi gesprek met Bill. Maar dat is te lang vernomen. Echt hoe ze dat vertelde. En als ze spelen in Jeste en Sion, dan wist je wat ik bedoel. Maar waar gaat het hoor? Nou ja, soms ontmoet mensen in de muziek en dan eerder een klik. En hij zei, dat hak echt met deze jongens. Hij zei, ik heb een zoon van hun leeftijd. Maar ik zie jonge leeftijd, maakt het niet uit. Als de klik en de leefde van muziek er maar is. Altijd maar eens, hartstikke leuk. Ja, hartstikke mooi. Ik zal even Bill Parker op zijn Amerikaans praten. Yes, hello. Yeah, Happy to be here. That's about the how's your Dutch? Kibbeling and tootsie. Yeah, and how's your Frisian? I'm learning. Hartstikke mooi. Welcome to the show. Thank you. We're happy to be here. Thanks for having us. How is it for musicians to go from America to play in Holland? And for me, it's worked out pretty great. Yeah. I don't know about anybody else. I mean, I came here. I'm part of a really good band, and I fell in love with someone. How wrong can it be? No, this is the best you can get, isn't it? Pretty much, yeah. So, how long do you play? Did it start at your younger days? I was in my first band when I was 13. Okay. So what kind of band was it? 53 years ago. Yeah. That was a top 40 band, a pop band. Covers. Well, yeah. And after that? More covers, playing blues and rock and roll and stuff, and country bands. And now with Dream West, you're writing your own songs? We do our own songs, and we are not genre specific. We can play anything, and we do. That makes my day and it makes me happy, Jolanda. De liefde, de muziek, wat een mooie combi, hè? Geweldig, hè? Ja. 2 stoere kerels mee. Ja, ook leuk, hè? Ja. We gaan straks even praten. Welk nummer gaan jullie beginnen? Open Your Heart. Okay. Dames en heren, Dream West. When destiny calls, how will you answer? Will you walk out the door and follow its path, or will you slip out a little used window, head for the tall timber, leave it at that? Do you really need me to show you which way the wind blows, the heart of the sunrise, how to let the rough side drag? You know all along, when it takes more than 2 eyes to see the big picture, open your heart. I know how it sounds, like some no-account drifter dropped in out of nowhere, saying friends gather round. Whatever your problem, I got solutions. This ain't no snake oil I'm laying down. Do you really need me to show you which way the wind blows, the heart of the sunrise, how to let the rough side drag? You know all along, when it takes more than 2 eyes to see the big picture, open your heart. You say you're in pain, you're in constant sorrow. Well, call me tomorrow, we all got our own. Whatever comes down is all your own doing. Time to own up to it, it's all I can say. Do you really need me to show you which way the wind blows, the heart of the sunrise, how to let the rough side drag?
No, not alone. When it takes more than two eyes, see the big picture. Open your heart to see the big picture. Open your heart. Ja, lekker. Heel erg lekker zelfs. Straks meer Dream West. En we gaan ook even praten straks over oorzaken. Maar het is wel leuk. Ja, je het meer. Ik ben met een tekst ondertussen bezig. Het is wel een hele mooie, hè. Wake the Town and Tell the People Festival heet het. Reggae Groningen. Maar er zit wel degelijk echt een Fries achter. Glamour Willy. We mailden van de weekend bij elkaar. Dus hebben maar misschien nog wel even wat reclame voor mij. Er zitten vast nog wel wat reggae fans hier in Friesland. Glamour Willy. Leuk dat jullie bent. Straks even het festival wat jullie met z'n allen hebben georganiseerd. En natuurlijk de headliner, U-Roy. Dat is ook gewoon in Fries. Oh, ik heb Fries praten. Ja, dat ben mijn kronkels weer. Ja, even over de U-Roy. Dan kunnen we straks nog wel even verder praten. Maar hoe moeilijk is het om zo'n legende van Jamaica hier naar Nederland te krijgen? Ja, dan begin je meteen. Wordt maar de moeilijkste vraag, denk ik. Hè? Ja. Hoe lang ben je ermee bezig geweest? Nou, ik zal je vertellen. Gisteren is U-Roy aangekomen op Schiphol. En eergisteren hebben we pas de visa gekregen. Oh god. Ja. Nou, je hebt geen haar meer, maar anders was het grijs geweest. Ja, dat klopt. Dan heb ik ze verloren. Maar is Samon boeken, is dat echt een heel avontuur? Ja, dat is zeker een heel avontuur. Want ik bedoel, als je kijkt naar de reggae-wereld, ja, het is één grote jungle van promoters en mensen die claimen promoters te zijn en mensen die geen promoters zijn en zich voor promotor uitmaken enzovoort enzovoort. Klassieke verhaal. Ja, en als je contracten maakt met de een, ja, dan kan het wezen dat meneer 2 nog achteraan komt te zeggen, maar hij heeft ook nog contracten met mij. Dus echt een heel verhaal. Ja. U-Roy, we gaan even een fragmentje van hem kleten trouwens. Dan kan ik even jaren in welke sfeer had ze in ieder geval daar in Grains, 29 februari, dat is morgen dus, op zaterdag. Maar U-Roy komen wel. Dit is even een stukje U-Roy. Ja. Ja, voor mij maakt de hele miggie, maar ja, dan gaan we net zo vol mee in dit programma. En we gaan nou wat artiesten die optreden zullen. En we willen het verhaal weer van dit festival U-Roy. Hij komt dus is al in Nederland, maar hij komt naar het festival daar, dat is morgen. Glamour Willy, eerst even over het algemeen de reggae, de ska, al die genres die staan een beetje onder flapperkist. Ja. Dus kijk eens, de jazz, de blues, neem het maar op, de pieken en dalen. Hè? Ja. Waar zit je hem ongeveer met je genre? Nou, het is zo dat de reggae scene heeft op zich, net zoals vroeger de New Wave line had je. Dus dat een hele grote groep mensen die daarvan houden. Het is in Nederland natuurlijk nog steeds moeilijk om een breed publiek te bereiken. Het is altijd wat een niche blur, hè? Ja, maar het is echt misschien onfatsoenlijk om te vragen. Maar vertel me nou eens waarom er zo weinig reggae gedraaid wordt op de radio. Ja, ik zie je de platen net maar uit. Nee, dat klopt. Nee. Zie ik er absoluut no reggae tussen flikken. Nee, ik ben het maar niet eens. Nee, dit is de waan van de dij. En de bepaalde hits, zoals ik net meer in de top 40 waarom kom. Bepaalde genres ook helemaal niet meer. Echt heavy rock is voort. Reggae net. Vroeger is er nog wel eens wat jazzdingen. Dat het net meer, hè? Nee, ik ben zelf bezig met projecten van Erik de Zwart en Pim van der Kolk. De bekende pluggeren van Nederland. En het is sowieso onmogelijk haast om iets op de radio te krijgen. Nou, ik vind wel, maar even niet in algemeen, zoals kijk, we ruzie met de baas hier. Ik vind dat de meeste radiostations viersten te mainstream worden binnen. Ze doen al hetzelfde trucje. Ja, ze eigenlijk al dezelfde hits. Ja, nou, dat is dus het probleem. Het is ik weet niet, het is een beleidsmatig verhaal, is het gewoon. Creatieve armoede, toch? Ja, nou, ik vind het wel mooi dat je erover praat, hoor. Want ik bedoel, de gemiddelde presentator die hakt zo'n gesprek af natuurlijk. Want... Nee, ik kom uit de alternatieve wereld, hou maar op. Maar ik ben het maar niet eens. En dat deelt normaal net kritiek op de oproep, maar alle radiostations, als ik op FM-boon in de auto zit, dan kan ik soms net meer de stations uitkomen. Ze doen hetzelfde. Ja, nou, kijk, weet je, het met reggae is, kijk, als je kijkt naar de fundamentele reggae, dat is een muziek met een boodschap. En die boodschap, dat is toch altijd iets wat de gevestigde orde toch echt blij mee is. Want er komen natuurlijk dingen tegen, er worden feiten op tafel gelegd in de vorm van muziek. Ja.
En muziek is een hele krachtige organisatie. Of een krachtig iets, sorry. En ja. Ik ben voor meer reggae. Ja, liever laten we het over muziek hebben. Veel beter. Ja, nee, maar met mij wel eens even zijn worden. En dat vind ik echt. Ik vind hoe de hele wereld trouwens. Ik ben heel product van stations. Ja, het zo. Is het nou Q-Music? Is dit 3FM? Of is dit nou, weet ik veel. Het is al hetzelfde. Daarom door wij Noorderwien correct even nog was. Goed, lekker eigenzinnig, eigenwies. Hok we van. Straks, Hebe, dames en heren, die kijk binnenkomen. Die mag nog even soundchecken. En dan gaan we naar de broers staan. The Brothers. Ja. Wat is jullie achtergrond? Bands of altijd met z'n tweeën gespeeld? Nou, wij hebben, misschien kan je het zien, we zijn enigszins broersverwant aan elkaar. Ja, jullie lijken een beetje op elkaar. Er zit 5 minuten verschil tussen. Oké. Ja. 1 of 2 eier? 1 eier ook nog. Alleen hij eet tegenwoordig iets meer dan ik. Maar, meer eieren? Ja. Nou, wij hebben eigenlijk altijd van jongs af aan samen wel muziek gemaakt. En ouders, vader, oom zaten ook in bandjes. Dus we begonnen heel vroeg met muziek maken. En ja, we zijn eigenlijk vanaf de leeftijd dat we een jaar of 17, 18 waren... hebben we eerst een tijdje in Engeland gezeten, allebei, voor studie. En daarna later in Spanje ook. En we hebben wel in verschillende bandjes gespeeld altijd. Maar op het moment dat we dan steeds aan het reizen waren... bleek het handigst om als akoestisch duo op te treden. Dus dat ging makkelijk, want we waren altijd samen. En dan heb je een gitaartje en misschien een percussie-instrumentje... en dan ben je er eigenlijk al. En dan 2 stemmen. Dus dat was altijd een makkelijke uitvalsbasis om op het moment dat je niet... als je in het ene land zit, dan in het andere land... dan zit een band er ook niet op te wachten dat opeens de halve band wegvalt. Dus dat was voor ons altijd wel lekker dat we op die manier met z'n tweeën konden optreden. En we hebben wel verschillende projecten en bandjes gehad, maar de rode draad is eigenlijk altijd met z'n tweeën als duo, daarnaast ook gewoon akoestisch. En dan kom je Bill en Jolanda tegen. Inderdaad. En dan ontstaat er iets muzikaal. Ja, nou ja, we kennen Jolanda al wat langer. Die deed ook boekingen, dus die boekte ons ook wel eens. En vandaar dat we dus Jolanda wel kenden. Nou, op een gegeven moment dus ook mee naar een optreden van Bill. Die woonde toen nog in Amerika op dat moment, dus die was over. Niet dat we daar naartoe gingen om een optreden te zien. Maar nee, toen uiteindelijk vonden we hem erg goed. En ik vond dat hij goede liedjes schreef. En ja, toen hij hier kwam en eigenlijk zijn eerste EP'tje wilde gaan maken, toen dacht hij van, hey, misschien kunnen jullie wat aanvullen. En zo begon het. En daaruit gaan we misschien verder als een echte band. Dus ja. Klinkt in ieder geval goed, eerste nummer. Ik wil graag jullie tweede horen. Hoe heet het? Ambus wordt dit. Dream West. You say goodnight to Sister Moon and greet the new sunrise. Do you hear the cry of love or the call to heaven in your mind? Dreams are like embers, breathe on them and watch them glow. With the breath of life as they release the fire inside. Inside. I heard dreams can ebb and flow, speeding up or slowing down. But unlike money and the seasons, they're the one thing that don't come back around.
Dreams are like embers, breathe on them and watch them glow. With the breath of life as they release the fire inside. Inside. To talk of dreams leaves some cold, an attitude I cannot see. I can imagine many things, nothing colder than a world without dreams. Dreams are like embers, breathe on them and watch them glow. With the breath of life as they release the fire inside. Inside. Bill Parker, Jolanda Haanskorf, Koen en Michiel Spek, dus met je vrouw in Dream West. I read a small biography of you, and trips along softly on the tongue, a quote of Shakespeare. Yeah, Are you such a Shakespeare fan? No, but I recognize a good line when I see one. Yeah. So I just bothered. That's how you write songs too. Yeah. How long are you busy with Dream West and playing with each other? We since November really. Okay. We sort of put the pieces together in September and October. We started playing together in November and we recorded our CD. Oh. And so yeah, we haven't. It's pretty fast. Yeah, well, that's the beauty of working with the people that I'm part of a band with here. They can play anything. They're enthusiastic. You don't see it. I've been around a long time. You don't see it. It's a blessing, you could say, to work with people that are so hardworking and determined and take it seriously. You know, like I said, we can and do play anything. We don't restrict ourselves. We're open to it. Sounds good. Very, very good. The album, is that comparable to what you do now live, or is it just a total different sound? No, this is it. This is how we record. I like it. This is how we. Well, thank you. This is how we perform. So, what's the song you're going to play now? This is one we close out with. It's called "A Real Hard Time." Dream West live in Noordwijk. Sitting on a bench with a beer and smoke, watching the world roll by. After all my hopes, all my aspirations, the state of affairs, so not to make you cry, had a real hard time getting through this life. I had a real hard time getting through this life. I had a real hard time getting through this life. Don't need an intro to the blues because they're already friends of mine. I need a job. I need a love. We need a kind of life we've been dreaming of. We used to dream big. Times have changed. My expectations are a whole lot lower these days. I had a real hard time getting through this life. I had a real hard time getting through this life. Don't need an intro to the blues because they're already friends of mine.
salt. If it happened to me, it can happen to you. You end up on the bench admiring a view where you see it every day. You see it every day. Give out if you have to, but baby, don't ever give up. I had a real hard time getting through this life. I had a real hard time getting through this life. Don't need an intro to the blues because they're already friends of mine. Come on. I had a real hard time getting through this life. I had a real hard time getting through this life. Don't need an intro to the blues because they're already friends of mine. Prachtige muziek. En dus Fastlane op een cd. Het is een live album. En dat is wel leuk. Je hebt een achterkant. No overdubs, no pinch-ins. Without a net. Prachtig. Live at Koens, Dream West dus. Album. That was the reason for you to get a pure sound. To do a live album? It just seems to work better that way. Yeah. You know, if you can't record live or you can't record in as few tracks as possible, maybe you shouldn't be making records. And we've got that same sort of view on things. Good motto. Yeah, it's worked great for us. Ik let hem even zien, dames en heren. If the people want to have this album, how can they get it? Well, they can actually follow us out to the car and buy some, or they can go to the website, dreamwest.online, and they can get in touch with us from there, and they can order it from there, and we can get it out to them, or they can, of course, come to a show. But that's the way to do it. Thank you. Hey, you're welcome. Thanks for having us. Heren, broeder Spek, Jolanda, dankjewel. Tot de volgende keer. Hope to see you again, oké? Ik ga nog even naar Klaske daar, want dan kunnen we dit helemaal afsluiten. Want Klaske weet precies wat zij snijn spelen. They will tell you where you Sunday gonna play. In Ier. In Ier? Ja, bij de live sessies van de Dream Project Studios. Ja, heerlijk. Dus ik hoop je echt van harte dat er mensen komen. Ze zijn gewoon hartstikke goed. En ze komen dus snel weer apart uit Vlaardingen, Dordrecht. Naar Ier. Jeetje. Ja, want de man die moet morgen ook weer ergens optreden. Dus ik vind het echt geweldig. En nou, het is toch heerlijke muziek. Snijden een beetje, hoe laat? Om 3 uur begint het. En hoe kunnen mensen gewoon kaarten komen? Ja, ze kennen even natuurlijk op Klaske Verve daar op Facebook. Kennen ze even een meldingje meid dat ze komen. Want 24, 30 man, dan is het gebeurd. Ja. En, maar weer meid je een mooi feestje. En Timeless, mijn broer en ik. En onze mondharmonicanist Fouke Bruinja. Die zelf van de voornemen wat spelen. Net stenen, maar erheen. Snijden een beetje chill met prachtige muziek. We gaan op naar het night. Straks dan hier onder oren een optreden van Hebe. En met Glenn Willis zullen we nog over reggae praten. En over dat prachtige toneelstuk van Hotze. Karsten, hij zit direct nog in het publiek en nog volop meer. Als het zin had, komt nog maar even del in ieder geval. Maar we beginnen eerst naar het nice. Goeie, welkom bij de grootste scootmobiel showroom van Friesland. Scootmobiel Friesland in Sjetnik. Wij repareren, onderhouden, leasen en verkopen je scootmobielen. Echt broekte. Wij staan voor poerbeste service en leveren je scootmobiel bij de deur aan. De koffie staat klaar. We onderbreken deze golden oldie voor extra nieuws. Supermarkt Jumbo start vanaf vandaag met Jumbo Extra's. Door boodschappen te doen spaar je voor gratis boodschappen. Jumbo Extra's. Je dagelijkse boodschappen zijn nu extra's waard. Download de app en spaar mee. Hast u last van kalkontslag? Vervelend nou? Doe is kalkontslag voorkomen op een simpele en effectieve manier met de Big Green. Bij de Big Green hast geen afvier nodig. De hoogst geen zout bij te vullen en we letten in tegenstelling tot een wetteronthudder de zoen en mineralen in het wetter. De Big Green is milieuvriendelijk, verbetert de kwaliteit van in drinkwater en is makkelijk te installeren voor een lege prijs. Dus was het al van die kalkontslag? Kies dan voor Big Green. Zorg voor meer informatie op big-green.nl. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Ja, Asus 4. Straks nog de Crooked Year live in de studio. En ik Henk Wijngaard. Maar eerst het nice uit de provincie. En natuurlijk verzwaar ik toch Jan Dirk de Haan. Goedemiddag.
In het grote rechercheonderzoek naar wapenhandel, drugs en geweldsdelicten had de politie 3 Friesland houden, had de politie van de bekend maken. Het gaat om 2 mannen uit Ljout van 34 en 31 jaar en een man van 34 uit Jesterwaarde. Ze werken alle dagen vanuit een bedrijfsgebouw, maar er in een kringloopwinkel in Jesterwaarde. In het gebouw wordt nog volop onderzoek gedaan, vertelt verslagjouwer Willem Vermeldvoort. De pancels is volslijn afsluiten. En er zit een groot boert op met Oosterwolde kringloop. En dus we stonden hier niet correct al even en toen kwam er al een takelwijn aan die al een witte VW Caddy meegenomen had. En er is een grote vrachtwagen op het stuit. En daar wordt meer, het onderzoek rent je nog even terug. De politie had juster en joert meerdere invallen die in Santjengebouwen in Onderoorden Drachten Jesterwaarde Ljout. Juster vond in Drachten een shit-incident plak dat in elk geval 1 persoon bij verwonden raken is. Ook in een aantal plakken in Drenthe, Greensloon en Oeriesel had de politie invallen dien. Bij een agrarisch bedrijf de Zeerop in Stiers is van die bron uitbrutsen. De bron wie in de loods van het bedrijf. Bij de bron is in korte tijd een soort reek vrijkwam. Die bron is ondertussen wel onder controle. De bronwacht is op het plak nog dwang om het gebouw te ventileren en om een nieuwe controle te dwang. Maar een tweede ziektegeval in Amsterdam komt het coronavirus heel dichterbij. Dat betekent dat de zakkundigen preventie infectieziektes het smoor druk hebben. Nina Lamsma is voorzitter van de stuurgroep Infectiepreventie Friesland. Zij adviseert het ziekenhuizen, verpleeghuizen, hoesdokters en toskedokters hoe ze het best voorkomen kunnen dat infectieziektes gaan verspreiden. Nevens Lamsma moeten we de goede maatregelen nemen en dus ik ben net te volle zware maatje. Je ziet dat heel veel mensen gewoon ook weer genezen van het griepvirus als je gezond bent. Maar juist voor de kwetsbare mensen in onze samenleving. Daarvoor is het belangrijk dat we de juiste maatregelen treffen. De Rijksoverheid heeft een speciaal publieksinformatie noemen. Dat is 0800 1351. Mensen die vragen naar hoe het coronavirus kan direct terugte. De oorlogsbeam van het Van Haringsma-loon in Snits krijgt een tweede libben. De populier aan de Oerdiek maakt voort omdat er wenningen gebouwd worden. Een stekje van de beam maakt in de Nijweek herplanten worden. Het hout van de oude beam komt ik waarom in de Nijweek. Daarvan worden boatersattributen en bankjes maken. De beam wordt een oorlogsbeam neemt omdat onderdoekers die beam planten hebben. Maar een stukje van een orenpopulier. Die is tot de beam groeit, zat die den nou stiet. De Friese museums die zeggen waarom op een goed bezochte nieuwtje editie van de actie Help Paken en Beppe de vakantie terug in de maartjaarsvakantie. De dien dit jaar in Friesland 42 instellingen om mij, maar ook had er 20.000 bezoekers west, uit de Museumfederatie Friesland. Die federatie doet de coördinatie en promotie van die actiewieken. Heel druk wie het bij het Natuurmuseum Friesland, er staan op momenten zelfs regen bezoekers voor de door. Takken meer wordt de 20e editie van deze actie Help Paken en Beppe de vakantie terughouden. Het waarbericht is nog droog, maar in de rin van de middag hield het meer bewolking. Letter van de middag treinwetter. De wind is matig ontkräftig, komt uit het zuidwesten en de temperatuur luidt om de zo'n graden heen. Jonne vannacht bloot het lang rein en het kwik zakt 9 graden fjouwer. En monier hebben ik nog rein. Morgen middag wordt het wel stadig ondroeg. Zit een soort wind benamen aan de kust. Temperaturen om al van 12 graden. Snijn en pipbuien en 9 ont 10 graden. Dat is het nieuws van nou. Meer nieuws vindt op omroepfriesland.nl en de app van Omroep Friesland. Nou hier op radio dadelijk weer verder met Noorderwien. BOVAG leasefiets. Een mooie e-bike zonder te sparren, maar nog wel even een celstraapje. En dat is zoen. BOVAG leasefiets. Altijd de wien mooi, ook als het in zit. Goeie, welkom bij de grootste scootmobiel showroom van Friesland. Scootmobiel Friesland in Sint-Nick. Wij repareren, onderhouden, leasen en verkopen scootmobielen. Echt broekte. Wij staan voor poerbeste service en leveren je scootmobiel bij de door aan. De koffie staat klaar. BOVAG leasefiets. Ook wat voor jou? Check het op leasefiets.nl. Zo, dat lukt op. Hij is vrij hoor. Jouw beurt. Een frisse boodschap van Geberit. Nooit meer stank op het toilet. Dankzij Geberit Duofresh. Ontdek alle voordelen op hetstankvrijetoilet.nl. Natuurbegraafplaats Bremer Wildernis in Sondel. Je kiest er zelf je eigen plekje uit. Kijk op natuurbegraafplaatsfriesland.nl. Wil jij een stankvrij toilet van Geberit winnen? Ga dan naar hetstankvrijetoilet.nl. Omroep Friesland.
En welkom bij het vervolg van Noorderwiel Live, dames en heren. Als je nou radio voor had, jij bent ook op televisie en internet te volgen. En ik ga nog 2 cameramannen nemen, de Boski instuurt. Ja, je bent me kwijt, hè? Ja, rotzak. Ze is zo'n swingwaan, Herman en Jorrit, met je beiden. En daar rond ik even onder trouw. Nou goed, ben je klaar, jongens? Hartstikke mooi, man. We praten straks over reggae. Oh, daar komt Glenn op Willy Eckerleven. Daar wil ik toch even mee beginnen. Want hij is van de Jazz Sound International. Ze gaan een geweldig festival morgen in Grijns met de legendary Hugh Roy. Ja, over de reggae en het Jazz International. Treed jij zelf nog op? Ja, zeker. Ja, Dat doe je inmiddels ook al een tijd? Nou ja, sinds 1989 inderdaad. Ja. Ja, daar heb ik heel veel mee mogen maken. Samen met Ice-T mogen optreden in de 90 jaren. Snoop Dogg. Hier op het Groene Ster nog met Run DMC nog een keertje. En Lauryn Hill heb ik in 2014 op het Rototom Festival in Spanje mogen staan. En, dit jaar Fantastisch, man. de Reggae Lake Festival in Amsterdam. Groot festival met toonaangevende artiesten en een geweldig event. Maar we zijn nu met Duroy bezig. Ja, en dan maar even schaamteloos reclame voor mij. Het wordt hartstikke leuk. Wat game dwaan eigenlijk? Nou, het is zo dat we hebben toestemming gekregen om de A-kerk te mogen transformeren in een paradiso-achtige vorm. Ja, mooie locatie. Ja, geweldige locatie met een orgel wat op het Europese of werelderfgoed staat. Dus het is best wel een prestigieuze... Handle with care. Dus. Ja. Hey, maar wat komt er nog meer? Want die Euro is natuurlijk een beetje de headliner. Ja, klopt. Euro is de headliner. Daar gaan de meeste mensen ook voor komen. En het gaat erg druk worden. Zeker gaat het erg druk worden. En de reacties zijn fenomenaal. We verwachten zo'n 600 mensen die er gaan komen. Dus ja, voor reggae-begrippen in het Noordoost-Nederland is dat gewoon fenomenale cijfers. En Joggo gaat komen. Joggo is de broer van Clarence Seedorf. En we zijn al heel lang goede vrienden. En in 2008 heeft hij zich getransformeerd in een reggae-artiest die gewoon gigantische stappen maakt en zich nu inmiddels kan meten met internationale zangers. Dus we zijn echt heel erg blij dat hij er ook bij is. Ja, ik heb begrepen dat wij een fragmentje van hem klaar te staan hebben. Dus ik zal er Martijn te zien. Martijn, is een stukje spelen van Joggo, geloof ik, hè? Ja, Joggo. Dan komen we een beetje in de sfeer natuurlijk. Zaterdag dus in Greenslaan in der AA-kerk. Ik zeg nog even altijd slacht. Wie jij er gewoon. En als is wat oors, dan herstellen we dat. In ieder geval een lekker stukje sfeer. Reggae. And darkness was upon the face of the deep. And the spirit of Jah moved upon the face of the waters. And Jah said, let there be light. And there was light. Eli Selassie, Jah Rastafari. And Jah saw the light, that it was good. And Jah divided the light from the darkness. Joe Rastafari. Hustle, we hustle and we can't stop. Keep burning and looting until we drop. Hey, struggle, we a struggle cause it won't stop. Yeah, I Rastafari, come. Dat is een lekker klasje, hè? Heerlijk. Ik heb wel een beetje mis. Ik had al een tijdje net met dat reggae en ook dat dan Jet. Ik vind die hele vibe is lekker, hè? Ja, machtig. Ja, echt, dat is dat. Ja, mooi, man. Dat klinkt lekker, man. Ja, toch? Ja, super. Ik vind dat deze man ook zeker aandacht moest hebben in dit programma. Hè? Dus ja. Ik kom aan weer bij die waarom. Ik ken Hebe daar. En Hebe is een artiest die al heel lang en talentvol een protopodia doet. En ik erin slaagt om ze dan aan zichzelf weer op naar u te vinden. Je zit maar, ja, het Fries versta je nog steeds niet. Ik vind jou wel zo'n artiest die nu dan eens een keer in de spiegel kijkt. Ik moet mezelf weer eens uitvinden en ik moet het anders doen. Je bent niet bang voor switches, hè? Nee. Vind je mijn nieuwe nummers heel erg? Ja, dat wou ik een beetje naartoe. Want jouw nieuwe werk is toch wel weer anders en maar lekker, inderdaad. Komt het door jezelf alleen of door de band waar je mee gaat toeren? Meerdere dingen. Je maakt natuurlijk dingen mee. Je verandert, je luistert naar nieuwe muziek. Dus je wordt ook beïnvloed en geïnspireerd. Ik ben heel veel in Oeganda geweest de afgelopen tijd. Waarom? Wat was de aanleiding? Voor de liefde. Oké. Mijn vriend die woont daar voor 3 jaar. Dus ik ben daar heel veel. Dus ik heb ook heel veel Oegandese muzikanten ontmoet. Dan ga je mee samenspelen natuurlijk. En
Beïnvloed inderdaad. Is de muziekcultuur, ja, ik weet bijna het antwoord wel, maar daar totaal anders dan wat wij hier gewend zijn? Ik neem aan van wel. Ja, nou, ik moet zeggen, toen ik daarheen ging, toen dacht ik, nou, dit wordt heel vet. Ik ga hier echt iedereen gigaritmische, vette patronen. Zo. En de cultuur is best wel heel erg gefocust op Amerikaanse reggaeton-achtige muziek. Dus de producties zijn ook niet wat ik helemaal had verwacht toen ik daarheen ging. Toch wel weer een verrassing. Ja, maar ik heb ook wel weer muzikanten ontmoet die daar dan weer heel erg daarop focussen. En de cultuur is veel meer heel Oost-Afrika eigenlijk in plaats van alleen Oeganda zelf. Dus die andere landen, Kenia en Tanzania, zijn ook heel erg bij betrokken. Dus dat is heel erg leuk. En in de studio, ik heb veel meer lol gehaald uit in de studio gewoon produceren en maken. En laagje voor laagje toevoegen. Eigenlijk heel anders dan wat die vorige band net zei. Daar ben ik juist even een beetje van afgestapt. Omdat ik het leuk vond om te bouwen en te kijken wat daar dan uitkomt. En een muzikale frisse neus halen. Precies, exact. Ja. Wat is het eerste nummer dat je gaat spelen? Out of Sight, die is net een week uit. De nieuwe single? De nieuwe single, precies. En die komt ook in een duet uit over een maandje met Ruben Heijn. Oh, oké. Ja, dus ik zing hem nu akoestisch alleen. Ja, het is echt basic, maar hij wordt nog uitgebreid. Maar dan op plaat en studiowerk. Precies. Live, dames en heren. Ik ben blij dat ze er is. Geweldig talent. Let's get Hebe. Yes, I know my tears will dry, and I know that love won't die. But as I stand outside, alone at night, I wander back in time, try to keep an open mind. Every kind of advice, but no answers right. Is it out of sight? Is it out of mind? Is it out of touch? Are we running out of time? 'Cause my heart won't survive. No, my heart won't survive. I know my tears will dry as of the first goodbye, heading for a new life without you by my side. Is it out of sight? Is it out of mind? Is it out of touch? Are we running out of time? 'Cause my heart won't survive. No, my heart won't survive. Is it lost? Is it lost? 'Cause I thought I would love you forever. Is it lost? Is it out of sight? Is it out of mind? Is it out of touch? Are we running out of time? 'Cause my heart won't survive. No, my heart won't survive. No, my heart won't survive. No, my heart won't survive. Piekenvel.
Kippenvel, ik zal het je voor je vertalen. Dat is leuk trouwens, in de credits van je nieuwe single, Out of Sight. Even kijken, waar stond het ook weer? The Amazing Ruben Heijn, co-written. Fantastische muzikant om mee samen te werken, lijkt mij. Ja. Vandaar ook deze uitroep, ook bij de credits. Ja. Ik heb echt met hem op deze manier dat iemand meteen begrijpt wat je wil. We hebben meerdere mensen ook betrokken bij het project. En dan bij sommigen dan ging ik naar huis, naar de studio een dag en dacht ik, nou, dat wil ik dan toch anders. En bij Ruben klikte dat heel erg. Dus ik ben super trots dat ik met hem mag werken. En dat hij, Er komen ook verschillende versies uit van dit nummer. Ja, ik heb een live versie met mijn band. Die komt over 1,5 week als ik het voorprogramma van Morjiba ga doen. Ja. En dan 2 weken later de duetversie in akoestisch met Ruben. Ja. Wauw. Dat zijn eigenlijk de 3 versies dan. Met allemaal goede dingen dus. Ja. Goed bezig. Ja. Want ik zag ook nog, je gaat de wat redelijk grotere podium aandoen. Doornroosje, Tivoli en dat soort zalen. Met de band. Is het een beperkte tour of ga je helemaal voluit? Nee, dit zijn voorprogramma's. Ja. Dus ik ga wel of solo, maar de meeste met mijn gitarist, toetsenist, alles in één, manetje van alles. En ik zelf dan ook met vocal processor. Dus het heeft wel een soort volgeluid, maar het is wel een kleine setup. En dan is eigenlijk de eerste, ik ga op tour naar Oost-Afrika. Dus dat is echt dan met volledige bandbezetting. Hoe groot is dan de band? 3. Met z'n drieën? Ja, maar iedereen speelt dus ook allemaal 2 instrumenten. De drummer ook. Prophet, synth. Multifunctioneel. Ja, precies. Iedereen wordt dubbel ingezet. Kijk, dat moet ook voor dat soort tours. Oké, welk nummer ga je nu doen? Tell Me, dat is een nummer van mijn vorige plaat nog. En die heeft heel veel deuren eigenlijk in Engeland voor mij geopend. Het is een wat melancholischer nummer. Ben ik altijd voor. Dames en heren, Hebe, live in Oorwien. Tell me what the next step is. I'm paralyzed and empty. It saddens me how life can shine, but it's swept away so quickly. Stepping while this conversation made this normal they thought was one. When lost there are no answers, there's just blame and just anyone. Try to hold on. You cut me loose.
faces, talking, shaking hands. Can I go now? Turn off the light. Let this day be over now. Leave me alone now. Say your name, see your face, but you're not here. Lost and found, breathe out, but I can't take wind of rain falling, fuse unclear. Lose myself in something else, so I don't have to bear this pain. Bear this pain. Asus, dat ze nog in je nummer Hebe. Het is wat anders dan reggae, maar wel kippenvel, hè? Ja, dat is lekker gevoelige muziek. Heerlijk. Ja, lekker licht. Ja. Morgenavond wordt dik feest. Ja, zeker wordt dik feest. De zaal gaat open om 3 uur 's middags al. Eten en drinken is er allemaal aanwezig. Wordt echt een belevenis, zeg maar. Ja, kun je wel stellen. Ja, inderdaad. Ja. Tot in de nacht, trok? Nee, dat niet. Het is tot 11 uur. Tot 11 uur, we houden het gewoon een beetje binnen de rustige tijden op zaterdagavond. Hey, maar Max, die met zijn Euro en nog zwaar gaan oer sterallures, komt hij wel op tijd? Gaat hij zijn setje wel doen? Of maakt het dat bij dit soort artiesten net zo voluit? Wist gewoon dat het goed komt. Ja, als ze er eenmaal zijn, dan komt het, dan komt het helemaal goed. Ja, precies. Ja, nee, dan komt het gewoon helemaal goed. Dus dat is altijd wel een dik in orde, ja. Ik moet er toch even... We hebben dit net in jou, joh. Nou, wie weet in de toekomst. De oprichter Ronald van Dijk, die heeft in Groningen opgestart. En heeft mij in de tijd gevraagd als Fries zijnde om mee te werken. Dus misschien kunnen we eens wel wat weer omvreden. Nou, wie maakt wel wat reggae in Friesland af, is het niet? Ja, zeker weten. Ja, nou, we hebben 22 of 20 jaar hebben we dus feest georganiseerd in de Gloppen. Ja, een hele tijd. De Gloppen, ja. Ja, dat is heel erg jammer dat hij er niet meer is. Nee. Maar zoiets hebben we weer hard nodig. Gewoon een kleine locatie, geschikt voor 150 mensen. Want daar is gewoon een gigantische markt voor in Friesland om kleinschalige projecten te gaan doen. Ik ben er helemaal voor. Kom straks voorbij die waarom. Goed, Glamour Willy en zijn reggae feest morgen in Grains, Groningen, zeg ik er maar even bij. Hebe. Waar ben jij eigenlijk opgegroeid? Welke hoek van Nederland kom jij? Geboren Amsterdam en een deel van de middelbare school in Haarlem. Oké. Ja. Die kant op inderdaad. Die kant op, ja. Hey, je noemt alleen maar Engeland. Gaan de deuren voor je open. Je gaat naar Afrika. Is dat ook een beetje de droom die uitkomt? Wereldwijd optreden en met je muziek bezig kunnen zijn? Ja, ik vind dat wel. Ik vind het heel erg leuk om het buitenland te verkennen. Maar niet alleen reizend, maar ook met muziek. Muzikaal en creatief. Ja, precies. En mensen ontmoeten die weer op een hele andere achtergrond muziek aan het maken zijn. In dat opzicht fantastisch om dan naar Afrika straks op tour te gaan. Ja, ik heb er echt mega veel zin in. Ja, ik ben echt heel blij en trots dat kan. En dat ontstaan is. Single is net uit. Ja. En de rest, komen er nog meer singles? Ga je nog meer singles uitbrengen? Of wordt het een album? Ja, het wordt uiteindelijk een album in de herfst, september. Maar goed, de planning schuift elke keer natuurlijk. Maar zoals meestal, ja. Precies. Maar er komen er nog 2 losse singles uit. Waaraan dus van elke single ook weer een akoestische versie met Ruben. Ja. Dus ik heb nog even... Genoeg druk. Jullie zijn nog niet van me af. Nee, absoluut niet. Nee, kom ook weer terug, zou ik zeggen. Je gaat nog 1 nummer doen. Welke? De eerste single van de plaat die ik net aan het maken ben. Die kwam in november uit. En ook weer een akoestische versie. Het is allemaal heel anders op Spotify. Dus... Dat geeft niks. Nee, maar dat maakt het creatief anders. Hoe heet die? Hunting Me. Hebe, live in Noorderwind. I see you from the corner of my eye. You don't have to make a sound. Play rough, can worry about what's behind. Gotta keep on going though I'm going down. I'm in the water trying to find some ground. Your beast, you're forcing me to stay. Holding on, fighting, not letting go. Sidelined in a golden cage. So I'm asking,
asking you. So I'm asking you. Let me be. These nights are haunting me. It's darkness that I feel from me. These nights are haunting me. Give me honesty, 'cause I keep going round and round and round and round and round. Round and round and round and round and round. I see you from the corner of my eye. You don't have to make a sound. Play your rough, can't worry about what's behind. Gotta keep on going though I'm going down. I'm in the water trying to find some ground. Your beast, you're forcing me to stay. Holding on, fighting or letting go. Sidelined in a golden cage. So I'm asking you. So I'm asking you. Let me be. These nights are haunting me. It's darkness that I feel from me. These nights are haunting me. Give me honesty, 'cause I keep going round and round and round and round and round. I keep going round and round and round and round and round. I see you from the corner of my eye. You don't have to make a sound. Dankjewel. Wauw. Nou goed, er komen al je versies uit van nieuwe singles. Out of Sight is uit intussen, dames en heren. Spotify of ik zo meer gewoon Cape op alle mogelijke manieren. Er komen nog versies uit met Ruben Heijn. Album, plaats, Afrika. Ik wens jou een fantastisch jaar. En ik hoop echt oprecht dat je weer terugkomt. Ja, dankjewel. Ga ik zeker doen. Je bent altijd welkom. Yes, thanks. Hoe ben je op internet het makkelijkst te volgen? De Insta, Twitter, Facebook? Geen Twitter. Oké. Geen dagelijkse Goed zo. dingen, maar Instagram en Facebook wel. Ja. Als mensen wat meer van je willen weten en ook tournees, dan moeten ze daar zijn dus. Hebe Official, ja. Hebe Official, net vieren. Dankjewel, tot de volgende keer. Dames en heren, straks meer Noorderwien. Graag dadelijks. Montejoen bij Omroep Friesland. Een extra sportprogramma op de radio. Van 8 uur al, met voetbal. Heerenveen op visite bij FC Twente. Op jacht naar de eerste oewinning zo'n 8 december. Met volleybal. De vrouwen van Snits willen weer in de race komen voor het kampioenschap. Toch te winnen van Fast uit Gennep. Met kworbal. LDODK is toch weer waarom in de race om de play-offs. Groen-geel is de chestonder en die wedstrijd mat woen worden. En ik nog reetrieten. De finale om de KPN Marathon Cup op het ijs van de Ljouwerter Ijshal. Montejoen, Omroep Friesland Sport, van 8 uur al. Friesland staat geen seconde stil. De Leeuwarden Courant levert jou altijd en overal actueel nieuws, achtergronden en infotainment uit jouw regio. Leef mee met alles wat Friesland beweegt. In de krant, de app en online. Neem nu een proefabonnement van 4 weken. Ga naar lc.nl/radio. wozmeld.nl. Is uw WOZ-waarde te hoog? Maak gratis bezwaar en bespaar direct tot honderden euro's. Ga naar wozmeld.nl. Omdat we 60 jaar zijn geworden, is het bij Pearl feest voor het oog. En dat vieren we met 3 brillen voor de prijs van 1. Koop een bril, krijg een tweede gratis en geef de derde cadeau. Breng je oog eens langs. Maken we er een feestje van. Pearl, al 60 jaar de oogexpert. Bekijk de voorwaarden op pearl.nl. Nieuwe bus nodig, 1001 mogelijkheden? Stress! Mocht er eens een dingetje zijn, Renault Pro Plus bedrijfswagens lost het op. Met advies passend bij jouw specifieke branche. Kijk op Renault.nl.
Hey, doe je ook mee? Een gezellig potje bingo? Of de kinderboerderij een likje verf geven? We kunnen je hulp supergoed gebruiken. Fijn om iets voor een ander te doen. Het Oranje Fonds organiseert 13 en 14 maart NL Doet. De grootste vrijwilligersactie van Nederland. Vind een klus bij jou in de buurt op nldoet.nl. Doe je mee? De Woonboulevard Groningen vindt u aan de Peizerweg in het Hoendiep. Alles op woongebied in meer dan 60 winkels. In elke stijl en iedere prijsklasse. Aanstaande zondag is het van 12 tot 5 koopzondag. Kijk op woonboulevardgroningen.nl. 24 uur in Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Mariette Krol met het NOS Journaal. Er is een landelijk informatienummer geopend voor vragen over het coronavirus. Op het nummer 0800 1351 kan iedereen terecht die een vraag heeft over het virus. De Amsterdamse vrouw, die als tweede in Nederland besmet is met het coronavirus, werkt in Amsterdam in het UMC. Volgens het ziekenhuis is de kans klein dat ze andere patiënten heeft besmet, omdat ze niet met patiënten werkt. De man uit Loon op Zand, die ook ziek is, heeft tijdens carnaval waarschijnlijk niemand besmet. Hij was toen nog niet besmettelijk. De gemeente Almere geeft opnieuw meer geld aan de Floriade. De wethouder trekt er nog eens 3 tot 6 miljoen euro voor uit. Of dat een subsidie wordt of een lening is nog niet duidelijk. Het is de bedoeling dat de grote landbouwtentoonstelling over 2 jaar in Almere wordt gehouden. De gemeente is enige aandeelhouder en verwachtte jaren geleden 10 miljoen euro te moeten bijdragen. Inmiddels is dat bedrag opgelopen tot ruim 36 miljoen. Onder meer omdat er geen sponsors gevonden zijn voor de Floriade. Kees van der Staaij wil door als leider van de SGP. Op Twitter zegt hij dat hij daartoe van harte bereid is. Van der Staaij is het langstzittende Tweede Kamerlid. In mei zit hij hier 22 jaar. Sinds 2010 is hij fractievoorzitter van de SGP. En de politieinvallen op 17 plekken in Noord-Nederland gisteravond hebben te maken met een onderzoek naar wapen- en drugshandel. Er waren invallen in onder meer Hogeveen, Dedemsvaart en Drachten. In Drachten schoot de politie een verdachte in zijn been. In totaal zijn 10 mensen opgepakt. Het weer, vanuit het zuidwesten regen. Op de Veluwe en in het noordoosten kans op wat natte sneeuw. En er staat een flinke zuidenwind bij maximaal 7 graden. Morgen bewolkt, met vooral in de namiddag en avond regen en kans op zware windstoten. En met 10 tot 12 graden is het morgen weer erg zacht. Dit was het NOS Journaal. Ja, als ze toch hier horen het keer met Oren in live. Zal onder oren optreden komen van de Crooked. Fantastische band, Han EP. Die zetten ze in zijn volledig iets spelen. Dat doen we het laatste jaar loeren. En daarvoor hebben we Henk Wijngaards hier te gast. En daarnaast heb ik nog mensen achter en voor de bar. Wat mij onbelangrijk, graag. Goed dadelijk. Wanneer je in Friesland en hebben je een stuk een keusgebied, blijf lekker thuis. Keusgebied Friesland biedt zondag in de weekend een gratis helje- en bringservice. Geef voor uw telefoonnummer naar kunstgebiedfriesland.nl. Ergens in een kast vond ik een doosje sieraden. Daar had ik al jaren niet naar gekeken. Dus liet ik bij Goudwisselkantoor de waarde bepalen. Ik kan je zeggen, we hebben meteen onze vakantie geboekt. Benieuwd naar de waarde van uw kostbaarheden? Zoals sieraden, diamanten, horloges, gouden en zilveren munten of antieke voorwerpen? Kom naar Goudwisselkantoor bij u in de buurt en laat ze vrijblijvend taxeren. Natuurlijk kunt u het ter plekke verkopen of verpanden. Kom langs of kijk op goudwisselkantoor.nl. Ondersteuning nodig voor soepele spieren en sterke botten? Trekpleister helpt je. Met Lucovitaal Magnesium 400 milligram citraat. Nu alle Lucovitaal 1+1 gratis. Trekpleister. Altijd meer drogist. Voor jou, ook online. Zijn uw kostbaarheden goud waard? Kom langs voor een vrijblijvende taxatie. Of kijk op goudwisselkantoor.nl. Goudwisselkantoor, dat is goud waard. Het is weer vreemde maar het weekend vaart door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien
bij het derde uur alweer van Noorderwind live, het muzikale dwarsplein van Friesland. En op dat dwarsplein komt daar eens Henk Wijngaard-del. Die had ik nog een maat meenam, dus is helemaal met z'n beiden optreden. Het laatste jaar uur, bijzonder, de Crooked, haar nieuwe EP uit, die hebben ze verleden week al presenteerd. En we hebben ook erop praat. Speel hem maar helemaal, de hele EP. En dat is lekker, kan ik je vertellen. Want het is wel hele lekkere gitaarmuziek. Ik praat straks met Glammo Willy, met Klaske Verven nog even. Die had wel leuke projecten op tegen. Maar we beginnen eerst even met een nieuw project eigenlijk van theatercollectief Green en Schippen. Motorolie, dat kennen we. Maar er is nog een nieuwe. Boeterbreeën en soere molken. En een van de druwende krachten daarachter is Hotse Karsten. Al heel lang dwaande mij eigenlijk dat collectief. En hoe lang bestaat Green en Schippen eigenlijk? Green en Schippen bestaat nu 20 jaar. 20 jaar al? 20 jaar hebben we 10 producties in. Ongelooflijk. Ja, en dat gaat, de tijd gaat vluggen. Het is een hell of a job. Ja, daarom. En proberen ze ook actueel te blijven. Tenminste bij Bottle Libbet in Friesland, maar in onze maatschappij. Ja. Hey, dat collectief, ben het allemaal passanten? Of weet er een soort harde kern die altijd hetzelfde is? Nee, we hebben geen harde kern. En dat is dus de bedoeling net. We zijn een opstap voor nieuw talent. Dat wil ik heel graag, dat de mensen een kans krijgen. Zowel in de muziek of theater of cabaret, lucht, lucht en schreeuwen. We hebben nu weer een bekende schrouwer, Volker Sibrandi, van Elksines erbij. En een mooie grote band van Seisman, maar op valt in ik weer natuurlijk. Die bij wijzen wel. En Erwin Hendricks zit er ook weer bij, dus natuurlijk. Hey, wat voor stuk is het? Het is cabaret en het gaat over de agrarische sector die het goed te lijden had in de laatste tijd. Door de stikstof natuurlijk en de fosfaat, maar ook over de natuur. En net dat wij ze op een hak nemen, maar we willen graag een beetje ophevelen. En, maar van alle kanten een beetje belucht de zaak, maar wel op een humoristische manier. Ja, met een kwinkslag en een knipeeg. Tuurlijk, en het jongste speler en jonger is zien hier. Nou, wat prachtig net. Wat is het verhaal? Het verhaal gaat over een boer die thuis net met thuisveld op zijn bedrijf. Hij werd thuis door de hele oorhiet en thuis voortpesten. Hij wil het onmogelijk maken. Zijn vrouw zit het ook op een gegeven moment niet meer en die wil wel het dorp laten wijnen. Hij had nog een zoon, ja, die kan het om persoonlijkheidsreden net overnemen. Hij had nog een zoon, ja, die is gay, die kent ik net overnemen. Die had liever geen stront onder de hand, zeiden we dan. Ja, nee, dat is weer. Dat is weer dat. Dus hij op een gegeven moment gooit, er wordt een gek, gaat naar hier zoon van hier. En hij neemt de keuze of we hingen of voortwezen. Ja, dus het wordt een dramatisch van het einde, ik wil. Maar ik wil wel plezierig. Lachen en traan, vriendelijk kom. Grote band, al die jonge talenten? Ja, ik ben nu weer jonge talenten die erin zitten. En ik wil wel op mijn oudere generatie. Want ja, ze moeten natuurlijk ook wel een beetje begeleid worden erin. We houden van de week Frederike Kleefstrand. Dit is wat zang onder ruchting we hebben het jong had. Oh, niet de minste? Nee, en een fantastische vrouw die dat doet natuurlijk. En ik kan een heel mooi repertoire maken voor al in Friesland. Dus die komt daar nog een keer. En verder ben er weer jonge mensen die zongen en theatermaatje. Waar had de hoofdrol? De hoofdrol had Frans. Vertel, waar is Frans? Ja, Frans komt uit de Jesterij en Frans die is voor het eerst bij ons. En hij had één keer meespelen en ik heb hem toen geregistreerd in 2. En het viel me op dat hij heel grote kwaliteit had. En dan kan er echt maar publiek worden en spelen en hij had er een enorme nog doen. Wie een bestaand script? Ik denk het haast net ook die verhaal zeggen. Hè? Nee, het script is geschreven door Volker Sibrandi van Elksines. Ja, dat is er al mee, maar net baseerd op een bestaand stuk? Nee, absoluut niet. We willen maar pure frisse productie beginnen. We zijn vrienden die er allemaal begonnen, Alex. Maar het is dus wat uit mod kwam dat het zo items en heel items weer hoe de agrarische sector. Dus het kwam dus gewoon niet te meer te rollen in. Maar we moesten niet constant dingen weer aanpassen, maar dat verhoorde steeds weer. Ja, de werkelijkheid hoort net bij. Nee. Die is grilliger dan de fantasie bij wijze van spreken. Nou, en dat is op zich wel een klassiek. Ik moet even improviseren. Henk Wijngaard, mag ik jouw microfoon even jatten? Hoi, welkom. Dank u wel. Ik moet even improviseren, we hadden net een verhaal. Had ze het meeste weer gewoon op radio, hè? Dus ja, luistert was zin, maar even nog horen. Die moest even herhalen. Mijn batterij beleefd dat hij wordt. Ik praat te veel, dat is het. Ja. Heb jij geen last van, hè? Wat zegt u?
Wie heb je meegenomen? Ik heb niemand minder dan Rody Prince. Oké, Rody, geef je een hand. Leuk dat je erbij bent. Is dit je vaste muzikale maatje? Ja, als wij unplugged doen, dus ongeplucht, met gitaar, akoestische gitaar, dan gaat Rody vaak mee radioprogramma's en dat soort zaken. Ja, leuk. Hoe is het met jou? Ja, je weet het hè, inmiddels. Het is gewoon een broodje bal. Oké, nee, gaat goed. Ja. Druk, optredens in het hele land. En nogmaals, het wordt een beetje eentonig, maar Henkie wordt steeds ouder en de fans worden steeds jonger. Heel apart. Dat is prachtig. Ik hoorde jou, want ik heb een filmpje gezien. Dat was een interview met jou. En je vertelde dat jij bij een optreden was. Er waren jonge mensen. Ja. En jij zegt, nou oké, 1 hitje zou je wel kunnen. En die bleek bijna jouw hele oeuvre bijna letterlijk te kunnen. Ik vroeg zo, nou ik kwam van het podium af en de security zei, Henk, kun je wat handtekeningen uitdelen? En ik zeg, ja, natuurlijk doe ik dat. Dus ik heb, na het optreden pakte ik wat strooifoto's. Ik pakte wat mensen, wat handtekeningen. Opeens stonden er die 3 meisjes waar tijdens het optreden al op had gelet. Ik denk, nou, volgens mij zingen ze een aantal liedjes met me mee. Dus ik vroeg zo aan de oudste, 12 jaar. Ik zeg, zong je nou net Beuna, zong je dan helemaal mee? En kijk, staan vriendinnetjes aan. Meneer Weigert, zegt ze, we kennen al uw liedjes. Ja, dan ga je echt, dan potdorie, derde. Toch geweldig? Ja, is leuk. Ja. Nee, natuurlijk verwacht je het niet. Dat je naarmate je ouder wordt, je jongere publiek krijgt. Ja, maar de liedjes zijn tijdloos. Ik denk dat het verhaal is. Dat mooie verhaal van de muziek, denk ik ook, hè? Ja, een tekst, een liedje, Geloof, Hoop en Liefde is een groot voorbeeld van autobiografisch, in mijn cabine, autobiografisch, Vlam in de pijp, minder, maar toch wel ook weer een liefdesliedje. Hè? Met vuur in mijn hart zoek ik het avontuur. En dan vertaal je het in een vrachtwagenverhaal. Met een vlam in de pijp scheurt door de Brennerpas. Het is het avontuur, het is oneindig. En als iemand zegt, Henk, is dat leuk om vrachtwagenchauffeur te zijn? Dat is niet te vertellen. Dat is een gevoel. Dat is een gevoel, ja. Dat is een emotie. Onderweg zijn in je eentje in zo'n cabine. Hey, wat wordt jullie eerste nummer? Ik zie de wereld door... Ja, kan niet missen, hè? Ja. Ik zie de wereld door de vooruit van mijn wagen. Ah, mooi. Dames en heren, fantastisch dat hij er weer is. Henk Weigert. 1, 2, 3, 4. Ik zie de wereld door de vooruit van mijn wagen. Maar heb geen tijd om alles beter te gaan zien. Het is niet erg als je mij dat eens zou vragen. Ik hou van mijn werk en van mijn wagen bovendien. Vandaag naar Hamburg en morgen naar Parijs. En dan naar Zweden, eerst de zon en dan het ijs. Zo wil ik leven, ja zo zal het altijd gaan. Mijn werk is leven en een heerlijk mooi bestaan. Ik zie de wereld door de vooruit van mijn wagen. Maar heb geen tijd om alles beter te gaan zien. Het is niet erg als je mij dat eens zou vragen. Ik hou van mijn werk en van mijn wagen bovendien. Vandaag de bergen en morgen aan de zee. Van oost naar de west in de woestijn zat het niet mee. Zo wil ik leven, ja zo zal het altijd gaan. Razende wielen is de bron van mijn bestaan. Ik zie de wereld door de vooruit van mijn wagen. Maar heb geen tijd om alles beter te gaan zien. Het is niet erg als je mij dat eens zou vragen. Ik hou van mijn werk en van mijn wagen bovendien. Ik zie de wereld door de vooruit van mijn wagen. Maar heb geen tijd om alles beter te gaan zien. Het is niet erg als je mij dat eens zou vragen. Ik hou van mijn werk en van mijn wagen bovendien. Ik hou van mijn werk en van mijn wagen bovendien.
Ik hou van mijn werk en van mijn wagen bovendien. Geweldig. Henk Wijngaard, de Corinna's is weer naar hem terug. Maar de microfoon die is weer in ieder geval met volle batterijen versioen. Dan kunnen we nog even praten over Green Shippen dus. Want er komt weer een stuk om boeterbreien en soere molken. Jong talent krijgt een kans, maar dat ik onder de begeleiding eigenlijk van een prachtige ervaren mensen eromheen. Dat is altijd belangrijk. Hartstikke Karsten. Wanneer ben je vaststelling eigenlijk? De vaststelling ben 3 maand, 20, 21, 22, 27 is van de LTO. Dus dat kan ik net bestellen. En 28 maand. Maar niet half van de leeuw dus dan? Ja, die had me volbrengen. Ja. Net een scherpe grapjes hoor. Ik neem wat extra. Kom eens met de trekker achter iemand. Ja, mooi man. Hey, en waar? Het is in Welsriep, bij Aterhoek, Wasterrein 8 in Welsriep. Oké, en dus een speciale ruimte hebben ze daar? Nou, we zitten wel dicht mogelijk bij de politie bij de garage-sector. Dus we zitten in de square, daar komen de tribunes zien. En alles bloot echt op locatie. De trekkers staan erin, alles staat erin. Pakken hier, alles. Geweldig man. Dan gooi je alles erin. Ja. Oh, leuk man. Nog een keer, de data? Dat is 3 maart, dat is 20, 21, 27, 28, maar 27 is al vol. En is er een site, informatie, Facebook, weet ik, voor dat mensen een kaartje gaan willen en wat meer informatie gaan willen? Kaarten bij www.greenenshippen.nl en dan komt alles goed. Mooi. Blue, lekker zitten. Straks, als je nog zit, maak je nog een keer reclame meidje. Maar ik ga eerst weer naar Henk Wijngaard toe. Die zijn muzikale maat hier unplugged. Nemen ze dat spelen. Mooi, even een quote van jou. Ik ben geen ster en ook geen artiest. Ik zie mijzelf meer als een troubadour. Is dat altijd zo geweest? Heb je jezelf altijd als een troubadour gezien? Ja, als je een liedje gaat schrijven, dan zoek je teksten. Dan zoek je een affiniteit met het leven wat je doet. In dit geval had ik een jongen naast me zitten die zegt van, wat is dat op de radio? Waar gaat het over? Looking at the world through my windshield. Zei, dat is Amerikaans. Ik zei, dat zijn truckers, zo'n vrachtwagenliedjes. Oh, over ons werk. Ik zei, ja, maar jij speelt toch gitaar? Waarom schrijf jij niet dus een liedje? En zo schreef ik het liedje wat we straks gaan spelen. In mijn cabine, hoog boven de wielen. Hey, 2020, wat zijn de plannen? Of gewoon lekker spelen, is nu onze single? Keep on trucking. Keep on trucking, ja. En still going strong, toch? Je weet, we hebben één spreuk tegenwoordig, hè? Zonder de boer geen voer en zonder transport niets op je bord. maar nog concrete plannen? Projecten, cd's? Ja, we zijn in België. We zijn nu in België bezig. Naar de balletje brood gaan we de Belgische grens over. Daar zoeken ze vrachtwagenchauffeurs. Okay. En de regering heeft, die hebben gezegd van een liedje van Henk Wijngaard is wel de kers op de taart. Ook voor de Belgen? Ja, misschien gaan we daar een tweede toekomst tegemoet. En wisten jullie twee? Ja, we gaan waarschijnlijk. Het liedje moet opnieuw opgenomen worden. Okay. Ze willen het à la 2020, hè, 2020. À la 20. En Rodi kan als geen andere daarin mede participeren. Hoe is dat om met Henk on tour te zijn? Ja, is hartstikke tof. Geweldig. Ja, hartstikke leuk, ja. Hoe lang kennen jullie elkaar al? Wat zal het wezen? Een jaar of 6, 7, zoiets? Heb je auditie moeten doen of kwamen we elkaar in het truckerscafé tegen? Nee, dat ging via een band waar ik destijds bij speelde. Okay. Welke? Echt wel, was dat. Daarmee hebben we Henk een paar keer begeleid. En toen hebben we altijd contact gehouden daarna. En zodoende zijn we nou weer... Met hem op tour, dat is fantastisch toch? Ja, te gek. Still going strong. Dik in de 70. Ik had een tijdje geleden, vond ik ook fantastisch, Boudewijn de Groot hier te gast. En die heeft nu inmiddels aangegeven van, ik ga nog wel eens wat spelen, maar die tournees, daar kap ik mee. Snap je dat, die stress, dat gedoe? Nee, ik bedoel... Of jij gewoon tot je 90ste? Ja, muziek maken is toch het mooiste wat er is. Ja, van je hobby. Ik bedoel, laten we eerlijk zijn. Maar heb je veel stress voor optredens? Nee, ik ben wel voor een optreden. Ik moet niet te veel aan mijn kop hebben. Dat is de batterijtjes even rustig opladen. Eén met rust laten. Ja, wel belangrijk. Dat je eventjes tot jezelf en dan op het podium. En dan weet ik nooit wat er gebeurt, maar er gebeurt dan iets. En wat dat is, weet ik niet. Dat wil een artiest ook niet weten, denk ik. Just play. Welke ga je doen? In mijn cabine. Dames en heren, Henk Wijngaard. In die cabine, hoog boven de wielen, voel ik me vrij, is mijn allerliefste plaats. Dat is waar ik mijn centen kan verdienen. Een nieuwe vracht, alweer een andere plaats. In mijn cabine, hoog boven de wielen, voel ik me vrij, is mijn allerliefste plaats. Dat is waar ik
mijn centen kan verdienen. Een nieuwe vracht, alweer een andere plaats. Ik was een jongen van amper 18 jaren. Ik had nog nooit een goede baan gehad. Hey. Ik zocht een vrijheid die moeilijk was te vinden. Het was op een dag, ik was het bijna zat. Het was langs de weg, ik stond zomaar te liften. Zag ik ze rijden, denderen om me heen. Al deze wagens gingen richting vrijheid. Nu rij ik ook en ben nooit meer alleen. In mijn cabine, hoog boven de wielen, voel ik me vrij, het is mijn allerliefste plaats. Dat is waar ik mijn centen kan verdienen. Een nieuwe vracht, alweer een andere plaats. Yeehoe! Cabine, hoog boven de wielen, voel ik me vrij, is mijn allerliefste plaats. Is waar ik mijn centen kan verdienen. Een nieuwe vracht, alweer een andere plaats. Een nieuwe vracht, alweer een andere plaats. Bloeds, fantastisch. Henk, wij gaan straks door er nog een nummer praten, ik nog even. Voor de laatste keer praat ik met Glamour Willy. Want je moet nu weer terug naar Groningen of ergens anders zijn. Want jullie zitten dik in de voorbereiding voor het festival. Ja, we vliegen gewoon constant heen en weer. Ja. Max 10 kilometer wel. Ja, inderdaad. Ja. Ach, maar het is allemaal de moeite waard. En ja, we moeten morgen om 15 uur of om 3 uur moeten we open. Dus ja, er moet nog heel wat gebeuren. Hè. En voor die een drokkerdij natuurlijk. Ja, gigantisch. Is er nog wat genieten? Of, Ja, eigenlijk wel, omdat er gewoon een gigantisch goede respons op is. En ja, we verwachten veel bezoekers. Het is natuurlijk wel een gigantische investering in het hele project. En dat moet ook weer terugkomen. Nou, daar maak ik een beetje reclame voor. Ik vind het leuk. Reggae Festival Morn. Wake the Town and Tell the People Festival presents the legendary direct from Jamaica, U-Roy. En dan heb ik nog Johnny Baby, Jazz Sound International. Dat is Willy en Ras Bas en Jago. 29 februari is nogmaals. Als er weer hellingsjost bistelet. Kist hier, juster Hinneken. Maar der AA Kerk. Waar kun je nog kaarten krijgen? Op welke manier? Nou, je kunt gewoon via Facebook kun je bij Reggae Groningen kun je kaarten kopen. Of via www.reggaegroningen.nl. Daar kun je de juiste links vinden. Volgende keer setje van Jazz Sound hier in de studio. En het volgende feest in Friesland. Heeft het al opraden? Ja, nou dan gaan we op bolwerk. Hè. Daar regelmatig goede reggae-concerten. Vooral heen gaat, zou ik tegen heel Friesland willen zeggen. Want daar gebeurt het een en ander echt op het gebied van reggae. En Willem, Tieren bij Tieren voor het interview. Tot de volgende keer. Ontje. Dank u wel, jongen. Dank u wel. Mooi. Reggae. Ik ben Henk en Rody. Mooi man. Moet je vanavond nog? Of kun je chillen op een bank? Nee, na zo'n optreden als dit ben ik kapot. Ja, dit trek je helemaal leeg in. Potverdorie, dan moet je die taal ook nog meeluisteren. Waar heeft die man het in godsnaam over? En dan komt hij weer. Henk, weet je hem nog? Jeddebara. Ja. Dat is je favoriete nummer, hè? Ja, nou. Woord bedoel ik. Ja, maar ik ken er ook nog eentje. Ja? Had je hem Jitsers ben het Jarmpjes troslokt? Ja, dat bedoel ik. Ja, Jim. Leuk. Had je hem Jitsers ben het Jarmpjes troslokt? Ja, best genoeg. Hartstikke mooi. Of je Jemse bij de armpjes hebt doorgeslikt. Ja, is mij ooit verteld. Ik weet niet of het klopt. Doe maar samen trok in een boekenmandje. Ja, zoiets. Maar optreden weekend? Ja, morgen, dat is wel even leuk, sta ik in het de evenementenhal in Leek. Ja. En dan hebben wij Amazing Festival. Ik heb ook op Facebook gezet, vol is vol en schor is schor. Het is een soort seniorenavond, of is dat weer een andere avond? Dat zag ik ook in een aankondiging. Seniorenavond heb ik in Schoonhoort. Of in Schoonhoort? Dat is voor ouderen in zijn huizen, die komen in de grote tent. Ja. En dan sta ik met mooi werk, ga ik voor de senioren optreden. Ah, is dat fantastisch. Ja, dat is, ik geloof, een donderdagavond. Met mooi werk? Een donderdagmiddag in Schoonhoort is dat. Ja. Nou, ik heb hier net een excursie van mensen die volgens mij allemaal 80 plus zijn. Dus dan kun je al een beetje voorbereiden. Ja, zeker. Ik zat in een vulprogramma. Ja, hè? Nog één nummer. Welke ga je doen? Met die vlam en die piep. Ah, dames en heren. De klassieker. Live in Orwin.
Met de vlam in de pijp scheur ik door de Brennerpas. Met mijn 30 tonnen diesel, ver van huis, maar in mijn sas. Met de vlam in de pijp, door die eindeloze nacht. En dan moet ik even denken aan mijn vrouw die op me wacht. Het is niet erg om hier te rijden, zoveel nachten ver van jou. Want mijn wagen zal me brengen, door de nevel in de kou. Als ik thuis ben zal ze zeggen, Henk, blijf wat langer, als het gaat. En je weet, ik zou graag willen, maar dat is iets wat niet bestaat. Dan gaan we met z'n allen, daar komt ie. 1, 2, 1, 2, 3. Met de vlam in de pijp scheur ik door de Brennerpas. Met mijn 30 tonnen diesel, ver van huis, maar in mijn sas. Met de vlam in de pijp, door die eindeloze nacht. En dan moet ik even denken aan de vrouw die op me wacht. Even stop ik op een rustplaats langs die eindeloze baan. Hoeveel keer ik hier gestopt ben, dat weet alleen de maan. En de weekends die ik thuis ben, zal voor ons het einde zijn. Omdat ik zo lang van huis ben, lijkt ons leven een refrein. Nog een keer met z'n allen. 2, 1, 2, 3. Met de... Door de Brennerpas, met mijn 30 tonnen diesel. Ver van huis, maar in mijn sas. Oké! Met de vlam in de pijp, door die eindeloze nacht. En dan moet ik even denken aan Ronnie Prins met zijn solo op mijn wacht. Oké! Met de vlam in de pijp scheur ik door de Brennerpas. Met mijn 30 tonnen diesel, ver van huis, maar in mijn sas. Yeeha! Met de vlam in de pijp, door die eindeloze nacht. En het was fijn hier in Friesland, Omroep Friesland, bij Willem te zijn als gast. Hey! Wauw. Oeh, begint te piepen. Dank. Wat leuk. Man, ik zat vroeger in mijn pyjama en dan zag ik jou op tv en de grote Henk Wijngaard. En nou zit je. Ik vind het heel mooi. Dankjewel. Graag gedaan, Willem. Graag gedaan. Wil je verder nog wat kwijt? Moeten we nog ergens reclame voor maken? Nee hoor, het gaat heel goed met Henkie dus wat dat betreft. Ik zei laatst tegen mijn zoon, goh, ik ben net 37 geworden. Weet je wat die rotzak zei? Nou, 38 hou ik niet, pa. Heeft in ieder geval dezelfde humor. Dezelfde humor, ja, leuk. Ja. Zit je nog in meerdere bands of is de Henk die jouw tijd wel opvreet momenteel? Ja, ik doe meerdere projecten. Ik speel ook in Melrose, coverband. Oké, dat is wel een leuke band. Ja, dat is hartstikke leuk. Ja. En Hannah May speel ik veel mee. Ah, Henk is de leukste. Ja, Henk is te gek, ja. Hey jongens, dankjewel. Tot de volgende keer. Dankjewel, dag Willem. Dames en heren, Henk Wijngaard! Yay! We gaan naar het Nice en daarna een soort mini-concert van de Crookeds. Doe lekker hingen. Graag gedaan. Wilt u een rustige en betaalbare vakantie in binnen- of buitenland? Kom dan zaterdag 29 februari van 10 tot 4 naar de vakantiebeurs van de Stichting Vrije Recreatie in de WTC Expo in Leeuwarden, waar ruim 350 SVR-campings zich presenteren. Kijk voor meer informatie op svr.nl en ontdek het verschil. Twee uithongere tigers uit het zwier bombardier Aleppo en twee verstieten leeuwenwelpen uit een suterige bistentuin in Bulgarije krijgen een naaithuis bij opvang Velida in Nijenberkeep. Dit zijn allemaal dieren die in de problemen zijn gekomen door menselijk toedoen. En ik vind dat we daar een zorgplicht voor hebben. Snijdejoen in Friesland ook leefde voor leeuwen van Aleppo en Nijenberkeep. wozmeld.nl. Is uw WOZ-waarde te hoog? Maak gratis bezwaar en bespaar direct tot honderden euro's. Ga naar wozmeld.nl. Omroep Friesland. Oorstemt op dij.
Asus, een bijzonder optreden van de Crooked Year. Een heel uur lang. Alleen maar lekkere gitaarmuziek. Komt al van hun nieuwe EP. Maar eerst het nieuws uit de provincie met Jan Dirk de Haan. Goedemiddag. In een loods van een agrarisch bedrijf, de Zeerop in Stiens, had van de middag kwartier bron west. Bij de bron is in kwartier een soort reek vrijkwam, maar de bron weer redelijk gauw onder controle. Er weer op het stuit van de bron geen mensen aanwezig in het gebouw, wel winder gasflessen die het voorzorg voor het helle binnen. De bronwacht had het gebouw ventileerd en een nieuwe controle dien. De Pannakooi, dat is een voetbalkooi, maar van die stekken eromheen onder Riegerstraat in de wijk het Vogelloon in Dokkum wordt definitief net weer riepenen. De kooi, dat al een prototype dwaan weer, wordt voor 1 mei van het hier voor het helle. Dat had de gemeente Noord-Oost-Friesland besletten. De Pannakooi waard 8 jaar inpleert en zond die tijd weer erbij een aantal omwoners klachten over loodsoerlijst. De omwoners stapten naar de rechter en die haar gelijk. De Pannakooi moest op lijst van de rechter sletten worden. Maar net zoals de orenbuurtbewoners bent er dan weer net maar eens. Zij houden een handtekenactie en een grote meerderheid weer door voor het hier houden van de Pannakooi. Net wethouder Theo Berends bloot aan Pannakooi een lastig ding. Het is een prachtig ding voor de jeugd die er gebruik van maakt. En daar op een heerlijke manier een stukje beweging in de buitenlucht kan vinden. Alleen, ja, je wil hem ook in een woonbuurt hebben, zodat er ook jongere kinderen goed gebruik van kunnen maken. Ja, en daar wonen altijd mensen ook dichtbij. Het jeugdfonds Sport Friesland had Joet €24.000 kregen van een speciaal fonds van busbouwer VDL op het Jereveen. Dat fonds is zoals hier verliezen opruchten, maar als doel het stiepje van maatschappelijke projecten op het net van Zwarg en Wolwezen. In eerste instantie stiep het fonds vooral initiatieven in Limburg, omdat in Borden de grote autofabriek van VDL Netcars zit. De laatste jaren kwam het project in orenpatten van het loon in de beneming voor een bijdrage. In Friesland is zo'n 11.000 bijen net meedoen aan sport, omdat haar ouderen dat net betalen kunnen. In dat geval kan ze een beroep doen op dat jeugdfonds, maar de bijdrage van dit speciale fonds van VDL kan zo'n 100 bijen helpen worden. De Frieske Museum zeggen waarom op een goed bezochte 19e editie van de actie Helpaak en Beppe de vakantie terug in de maartjaarsvakantie. Er dienen dit hier in Friesland 42 instellingen normaal, maar ook hadden er 20.000 bezoekers geweest, zo zei de Museumfederatie Friesland. De federatie doet de coördinatie en promotie van de actiewieken. Heel druk wie het bij het Natuurmuseum Friesland, daar staan op goede momenten zelfs riegen bezoekers voor het door. Takemier wordt de 20e editie van de actie Helpaak en Beppe de vakantie teruggehouden. En dan het waarbrucht. Het is nog droog, maar in de rin van de middag hield het meer bewolking en later van de middag Rijnwetter. De wind is matig en vrij krachtig, komt uit het zuidwesten en de temperatuur laat om de zonnegraden in. Joen en vannacht bloot het lang Rijn, het kwikzakt dan naar een gratisfjouwer. Monier hebben we eerst de Rijn. Morgenmiddag wordt het wel stadig ondroeg. Stiet morgen wel een soort wind, met name aan de kust en de temperatuur morgen al van 12 graden. Snijden een paar buien en jochen ont 10 graden. Dat weer het nijs. Voor nu meer nijs is er dadelijk op de radio van Fjouwerhoera in Wijstra op Waai. Vanzelfs op omroepfriesland.nl en de app van Omroep Friesland. Nou nog een jaar loeren Noorderwien. Nu bij Blokker. Alles om het voorjaar fris en opgeruimd te beginnen. Alle Lijfheidproducten, 25% korting. En ook nog 10% korting op alle stofzuigers. Kom naar de winkel of kijk op blokker.nl. Blokker heeft het in huis. Snijn in Bureau de Vries. Het Frieske G is zo'n kwart-eigenaar van de Zeefonsterpolder bij Ries. Als ik eerlijk ben, het is net een hele bijzondere polder. En toch wonen ze hem graag gaan. Wij verwachten dat we, misschien 10 jaar hier, dat het hier in ieder geval een stuk bloemrijker is. Maar een hele mooie boskrone die dan goed ontwikkeld is. En de boeren dan? Wij moeten er goed op passen. De boeren die kennen het broeken. Ja, zo gaan we er eigenlijk allebei dan wat om. Snijn al voeren in Bureau de Vries. Nu alle Lijfheid met 25% korting. Blokker heeft het in huis. Zeg ja tegen samen duiken in het tropisch zwemparadijs? Een dagje Disneyland Parijs beleven? Of de Eiffeltoren beklimmen? Ieder zijn Centerparks. Bezoek Village Natuur Paris. Een unieke Centerparks-beleving. Waar iedere dag voelt als een nieuwe vakantie. Kijk op centerparks.nl. Centerparks. Echt even samen. Asus, de Crooked Year in de studio. En dat vind ik een fantastische band. Ze gaan een nieuwe EP uit. Hij is al gepresenteerd. En we hebben met elkaar opgepraat. Omdat het een EP is. Om die in één blok one year te spelen. Nou, we gaan echt een hele snelle soundcheck horen.
En mijn complimenten, maar deze ik nog eens even uitgaan naar de beide audiotechnici. Want die kennen echt hier binnen 4 minuten een complete rockband delzetten qua audio. Linze en Martijn, diepe buiging van dit soort mannen. Want een keer wij dit programma echt net doen. Dus de big hartstikke blied mee bij deze. Straks de Crookeds. Eerst nog even Klaske verder daar. Want Klaske had, wat ik al zei, altijd wel een project bij de kop. Dat ik denk, hey leuk, daar hebben we wat mee. Wat has nou weer? Ja, wat had ik nou weer? Nou, een Ierline, wie had ik vreeg meid waar we aan een ach jongen, spul in de Salem Levi, een vaststelling. Wie gaan een revue? De revue in de Westrijn. Ja. En die bestaat al een periode trouwens. Yes, nog maar even weer nadenken. Want dit is wat even heel wat anders dan de muziekdingen die ik dacht. Maar ik vind het wel machtig mooi. Want wie doen dus een stuk over de Salem Levi stritten. Nou, ik ben een oud... Hoe de stritten, want de man zelf... Ja. Daar ben ik documentaires zo maken en verhaal natuurlijk. Want Salomon Levi, laten we daar even beginnen, had een hele belangrijke rol in de wedstrijd spelen. Hè? In dat hele dorp. Ja, absoluut. En de boeten. Ja, nou, Vleentier, dat steekt dus in Kalm. De oproer van Kalm. Ja. Nou, Anja Zwart, die wie dus echt al bezig met een stek te schreeuwen over de Salomon Levi. Ja. En, maar ja, dan kwam alles tegelijk. En dat vonden ze wel heel sneu eigenlijk. Maar ja, goed, Anja zien, die bleef net bij de pakken zitten. En die kwam dus op het idee, omdat in de wedstrijd de hoeskes van de Salomon Levi stritten. Twee Jelien, of oorlog Jelien, ben ze daarmee bekwaam om die uit te breken. En daar kwamen we neerwenningen. Nou, ik ben geboren en getogen op de Salomon Levi. En dat wie echt inderdaad een hele speciale strijd. Nou, het stek hiet echt spul in de Salomon Levi. En nieuwe bewoners en oude bewoners. En de bad van alles. Het is hilarisch. Hier en daar met een lach en een traan. En natuurlijk Salomon Levi. De mensen die worden echt verrast. Dat ik zo zei de mensen... Waar is het? Wanneer? Oh ja, sorry. Het is in het Badhoes, in de Westrijn. En het is op 13, 14 en 20 en 21 maart. Maar die ben al uitverkocht. Oké. Dus het gaat hartstikke goed. 27 en 28 maart. Er zijn nog 100 kaarten. Hoe bleek je? En nou, dat is dan machtig mooi. Ja. En dus het wordt echt een heel mooi stek. Ik zou je staan op die speakbrief revue. Dat dekt de lading? Het is een revue. Ja, dat dekt de lading. Ja, het is... En wat voor rol spelers toe? Nou, maar ja, ik weet niet dat ik dat nog wil zeggen. Maar ja, beetje prikkeluus. Ik ben Beppe Tuntje. En natuurlijk, de muziek komt er ook voor. Dus Klaas en ik, die Timeless, komen we direct nog even voor. Maar het wordt echt machtig mooi. Spul, ik let het ook even zien. Ja, mee. Spul in Salomon Levi de stritten dus. En er zijn nog 2 data vrij. Zondag 28 maart, er zijn nog kaarten voor in Badhoes. Als ik straks nog 10 uur, dan kom ik nog even bij hem waarom. Aan het eind van het programma. Maar daartussenin vind ik iets bijzonders. Dat doen we dit seizoen wat vaker. Vriend Wieke hier met de Electric Hollis jaren. En dan ik dacht hoe haar jong hun CD-presentatie in Neushoorn, een geweldig Friese band. Als die mooi Janne nog verveelt, kist nog naar Bob de Boer. Concerts at de Wier in Kwaaien, wat is heel Hein-Jaap Hilari. Daar is nog optreden, dus bij deze ben ik nog een keer per kaarten voor. En wat al west is de CD-presentatie, de EP-presentatie van de Crookeds. Yes. Reversed Evolution. Ja, deze is mooier, hè? met kleur. Ja, en nog in plastic, dus helemaal mooi. Zeker. En deze is ook voor jou trouwens, Willem. Oh, dank je. Ja, omdat we hier zo vaak mogen spelen en jij ons een podium hebt gegeven. Ja, jullie verdienen het, vind ik. Maar leuk dat het van beide kanten komt. EP, lang bij bezig geweest? Ja, in totaal zijn we er met het schrijfproces al een jaar zeker. Ja. Maar het opnameproces was denk ik 2-3 maandjes ongeveer. Ja. Zelf gedaan veel? Of jullie echt de studio in? Ja, in de studio met Willem Binnenma en Mark Binnenma. Okay. In Key Studios. Ja. In Akrum. Ja, en in Scharnegoud nog bij Willem Binnenma thuis. Dus, geld te veel? Ja, nee, helaas. Nee. Moet weer terugverdienen hoor. Ja, klopt. Ja. Nee, ik weet hoe het spelletje werkt. Jongens, omdat ik jullie te gek vind en omdat jullie je nek uitsteken, omdat het een mooie EP is, allerlei redenen om jullie uit te nodigen. Omdat ik een bijzondere excursie ga. Ik denk nog nooit van zo'n doelgroep heb gespeeld, denk ik. Nee, dit is ook een primeurtje, inderdaad. Ja, hartstikke leuk. Ik weet niet of ze het einde halen. Ik zal even zien. Waar ben je hem van? Welk jaar? Ja, we halen het einde wel. Ja? Ja, wel. Van welke groep ben je? Namens waar ben je hier op excursie? Nou, eigenlijk van Snits, van de Bonavages aanleunwoningen. Oké, wat leuk. Leuk nou? Ja. Ik ga je in Basko. Je bent welkom. Je moet net voort. Maar dit is een pittig bandje. En I like it. The Crookeds. Dames en heren, live in Orwin. De hele EP. Dat vind ik echt fantastisch. Reversed Evolution.
Dank jullie wel. Volgende nummer gespeeld is het derde nummer van EP. Dit is I Should Have Known. Soon. You gave me all but second chances. I don't know what to do. Right now it's only for a week. I don't know why, but as always there's a reason to make up for all your lies. I know that I'm always right. Give me just another day. Sick and tired is what I am. So please just walk and let it fly. I should have known it. It's gonna crash right down. You made it happen. There is no turning back. Like every day there is a problem to be solved. I know that you are hurting, but I can't make up for you. If I could only be the one to make you smile, I would breathe a little lighter and be calm just for a while. I know that I'm always right. Give me just another day. Sick and tired is what I am. So please just walk and let it fly.
too far, too far. I wanna go back to a place I know, but I don't know where to go. I went too far, too far. If you could show me the way to go, oh, please just let me know. Kom op Noorderwiel, laat je nog één keer horen. I think I went too far, too far. I wanna go back to a place I know, but I don't know where to go. I went too far, too far. If you could show me the way to go, oh, please just let me know. Too far, too far, too far, too Dankjewel Noorderwiel, wij waren de Crooked. Drie keer Bremer af en toe de achternaam Niels, Frank en Erik en Gerrit-Jan Schulke. Met z'n allen. Waarom is het dus een fantastische band, de Crooked. Geweldig, na je EP uit Reversed Evolution. Komt er nog een toertje spelen? Gewoon veel shows in dit jaar. We hebben niet echt een tour gepland of zo, maar we zijn gewoon lekker spelen. EP promoten. Ja. En vooral aan onszelf werken. Gewoon, ja. Jullie zijn al heel goed hoor. Ik ben een groot fan. Hoe kunnen mensen aan de EP komen? Dus bij Los even van streamen dan? Ja, hij is bij ons te koop via bij optredens. Dus gewoon bij onze optredens komen en dan kan je een EP kopen. Ik ben er helemaal voor. Ja, verder doen we altijd een berichtje via Facebook. Dan sturen we gewoon lekker in op. Geen probleem. Jullie zijn fantastisch. Tot de volgende keer. De Crooked, ladies and gentlemen! Regine, nog iets? Ja, wij gaan voor jullie een feest in de neus horen. Ja, Electric Hollers. Ja, doe ik eerst in, hè? Ik ga eerst even naar Boudewijn de Groot, Henny Vrienden en de meneer van de Golden Earring in de Harmonie. En daarna stek ik oer. En dan kom ik in de neushoorn te loren. Dus het eerste is uitverkocht, het tweede keer nog in. Het wordt fantastisch. Na je album. Het is maar 12,50 gewoon een sale, hè? Dus ik kan zo heen. Hartstikke te gek. Mooi, dankjewel. Nog heel gauw even naar Klaske. Klaske verder dan nog één keer die beide data van Simon Salomon Levy. Van de Salomon Levy, speel in Salomon Levy zo'n 20 en 28 maart. En snijden met je heen. Dream Project Studios, Dream West. Ja. Nog één keer, Karsten. Wanneer? 13, 19, 13, 20, 21, 20, 27, 28. Ik kom er weer uit, Willem. Boeterbrei en soere molken. En dan hebben we het door Green de Ship. Dank u wel, dit weer Noorderwiel. Hey!